Goedemorgen, dames en heren. Hartelijk welkom hier bij Manege Gaasterland in Harig voor de vierde dag van de eerste bezichtiging. Good morning, ladies and gentlemen. Very warm welcome for the first viewing here, day 4 in Harig. En vandaag hebben we weer een hele rij hengsten op het programma staan en we starten met nummer 217. En 217, dat is Sjouke Elvira. En Sjouke Elvira is 3 jaar. Hij is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Itske Elvira, een ster dubbel A Merrie van Beert 411. Sjouke komt uit stam 118. Hij heeft een verwantschap van 18,91%. En zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van S.J. Haagsma in Marknesse. And we start this day with number 217, and that's Sjouke Elvira. He's 3 years old, a son of Tiemen 503, and his dam is Itske Elvira, a star double A mare from Beert 411. Sjouke Elvira descends from mare line 118. He has a kinship of 18.91%, and his height at Widders is 1.66. The breeder owner of Sjouke Elvira is S.J. Haagsma. En op het straatje ziet u nu nummer 218. Dat is Werry Y. Werry is geboren maart 2022. Ook een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Tjitske Y. Een ster preferente dochter van Tiemen 398. Werry Y komt uit de Merrielijn 74. Hij heeft een verwantschap van 17,68%. En zijn stokmaat is 1,64 meter. Hij is gefokt bij de familie Idema in Wiedkaart en in eigendom van G.A. Bauma in Oldenborn. With number 218, Werry Y, a son of Tiemen 503. Werry is born in 2022 in March. His dam is Tjitske Y. She's a star preferred mare from Tiemen 398. His breeder is André Idema in Wiedkaart and he's owned by Kernijs Bauma in Oldenborn. He descends from mare line 74, has a kinship of 17.68%, and his height at Widders is 1.64.
Met nummer 219, Tjeerd van het Klaphek. Tjeerd is geboren in april 2022. Een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Rinskje van het Noorderijn en zij is een stermerrie van Arjen 417. Tjeerd komt uit de merrielijn 122, heeft een verwantschap van 17,96% en een stokmaat van 1,69 meter. Hij is gefokt en in de eigendom van AK Meneer in Doornspijk. And you see number 219, Tjeerd van der Klaphek. He's born in April 2022, son of Tiemen 503. And his dam is Rinskje van het Noorderijn, and she's a star mare from Arjen 417. Tjeerd descends from mare line 122. His kinship is 17.96% and his height with us is 1.69. Tjeerd is bred and owned by AK Meneer in Doornspijk. En inmiddels in de baan nummer 222. En dat is Titus van Eigenhof, Oldenburg. Titus is een zoon van Marcus 491 en zijn moeder is Sunshine Lady van Jouwen. Een ster A, dochter van Ilke 382. Titus komt uit merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 17,39%. En een hoogtemaat van 1,60 meter. Titus is gefokt door H. Klusman in Oldenburg en in eigendom van Zina Klusman in Oldenburg, Duitsland. And here you see number 222. His name is Titus from Eigenhof, Oldenburg. And he is born in April 2022. His sire is Marcus 491 and his dam Sunshine Lady van Jouwen, a star A mare from Ilke 382. Titus descends from mareline 2. He has a kinship of 17.39% and his height with us is 1.60. He is bred by H. Klusman in Oldenburg and owned by Sina Klusman, also in Oldenburg.
U ziet op het straatje nummer 224. Tines Olga B., geboren maart 2020. Een zoon van Wander 512. En zijn moeder is Olga B., een stamboekmerrie van Onne 376. Tines komt uit merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 17,61% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Hij is gefokt door A. Kuipersbrouwer in Jelsum en een eigendom van A. Kuipersbrouwer en Joyce Bos uit Jelsum. With number 224, you see Tines Olga B., born in March 2022. And he is a son of Wander 512. His dam is Olga B., and she is a studbook mare from Onne 376. Tines descends from Mareline 2. He has a kinship of 17.61%, and his height at Widders is 1.61. He's bred by A. Kuipersbrouwer in Jelsum and owned by A. Kuipersbrouwer and Joyce Bos in Jelsum. Op het straatje nummer 225. En dat is het teken van Hillestedt Ustegaard. Teken is een zoon van Wander 512 en zijn moeder is Tine van de Biest. Tine is een model AA-merrie, dochter van Tjalle 454. Teken komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 18,04% en zijn stokmaat is 1,70 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Hessel-Jan Oosterhof in Soldrup, Denemarken. This is number 225, Teke van Hillestedt Ustegaard. Teke is a son of Wander 512 and his dam is Tine van de Bist and she's a model AA mare from Tjalle 454. Teke descends from Mareline 50. He has a kinship of 18.04% and his height at Widders is 1.70. He is bred and owned by Hessel-Jan Oosterhof in Soldrup, Denmark.
Met nummer 226, Titse van de Latsmalene. Titse is geboren in mei 2022, een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Elma van der Veert, een stermerrie van IJzer 489. Titse komt uit de stam 50, heeft een verwantschap van 18,25% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Hendrik en Babs Posma uit Seksbierum. With number 226, Titse van de Latsmalene. Titse is born in May 2022. He is sired by Tiede 501 and his dam is Elma van der Veert and she's a star mare from IJzer 489. Titse descends from mareline 50. He has a kinship of 18.25% and his height with us is 1.63. He's bred and owned by Hendrik and Babs Posma, Seksbierum. Met nummer 227, Tomke van de Wiegerie. Tomke is geboren maart 2022, een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Rikst van de Wiegerie, een ster sport dubbel A-merrie van Torben 466. Tomke komt uit merrielijn 115, heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt bij B.E. van der Veer en W. Flapper in de Tienje en in eigendom van Germ IJzerbauma in Oldenborn. With number 227, you see Tomke van de Wiegerie. Tomke is born in March 2022. He's a son of Tiede 501 and his dam is Rikst van de Wiegerie, a star sport double A mare from Torben 466. Tomke is from mareline 115. He has a kinship of 18.2% and his height with us is 1.64. He's bred by B.E. van der Veer en W. Flapper in de Tienje and owned by Germ IJzerbauma in Oldenborn.
Nummer 228. Theodorus V.W. Geboren in april 2022. Een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Hebel V.W., een stermerrie van Nane 492. Theodorus komt uit stam 108. Hij heeft een verwantschap van 18,6% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van J. van Wijnkoop in Wolvenga. With number 228, you see Theodorus V.W. He's born in April 2022, son of Tiede 501, and his dam is Hebel V.W. Starmare from Nane 492. Theodorus descends from mare line 108. He has a kinship of 18.6% and his height at withers is 1.63. Theodorus is bred and owned bij J. van Wijnkoop in Wolvenga. Met nummer 229 ziet u Tieme W.T. Tieme is geboren in maart 2022 als een zoon van Fouke 520. Zijn moeder is Yveske Marieke, een ster-A-merrie van Epke 474. Tieme komt uit merrielijn 46, heeft een verwantschap van 18,39% en een stokmaat van 1,67 meter. Tieme is gefokt en in eigendom van de combinatie Westra-Tichelaar in Sumar. With number 229, you see Tieme W.T. He's a son of Fouke 520, born in March 2022. His dam is Yveske Marieke. She's a star A-mare from Epke 474. Tieme descends from mare line 46. He has a kinship of 18.39% and his height at withers is 1.67. Tieme is bred and owned by the combination Westra-Tichelaar in Sumar.
De nummers 230 en 231 zijn afwezig, dus we vervolgen het programma met nummer 232. En dat is Volkert K., geboren april 2022, zoon van Auwert 514. Volkerts moeder is Sandra Amarenske K., een ster dubbel A-merrie van Wietse 462. Volkert komt uit de merriestam 15, heeft een verwantschap van 18,33% en een stokmaat van 1,64 meter. Volkert is gefokt en in eigendom van de familie Kruis in Heeg. The numbers 230 and 231 are absent, so we continue the program with number 232, and that's Volkert K. Volkert is born in April 2022 and a son of Howard 514. His dam is Sandra Amarenske K., a star double A mare from Wietse 462. Volkert descends from mare line 15. He has a kinship of 18.33%. And his height at Widders is 1.64. His breeder owner is the family Kruis in Heeg. Ook nummer 233 is afwezig. En dat betekent dat wij nu doorgaan met nummer 234. En dat is Ties V. van de Mietwaai. Ties is geboren in mei 2022, een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Anke V. van de Mietwaai, een stermerrie van Fabe 348. Ties komt uit de merrielijn 223, heeft een verwantschap van 17,92% en een stokmaat van 1,64 meter. Ties is gefokt en in eigendom van René Veenstra uit Zuurhuizen. Number 233 is absent, so we continue the program with 234. And that's Ties V. van de Mietwaai. He is born in May 2022, sired by Auwert 514, and his dam is Anke V. van de Mietwaai, a star mare from Fabe 348. Ties descends from mare line 223. He has a kinship of 17.92%, and his height at Widders is 1.64. Ties is bred and owned by René Veenstra in Zuurhuizen.
Met nummer 235 ziet u Ties F.E., geboren in mei 2022. Een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Drea van de Oldemettermote, een stermerrie van Hessel 480. Ties komt uit merrielijn 161, heeft een verwantschap van 18,23% en een stokmaat van 1,63 meter. Ties is gefokt en in eigendom van Rinske Engelsma en Tom Vinnema uit Oudemeerdum. Number 235 is Ties F.A. He is born in May 2022 and a son of Auwert 514. His dam is Drea van der Oldemettermote and she is a star mare from Hessel 480. Ties comes from Merlijn 161. He has a kinship of 18.23% and his height with us is 1.63. Ties is bred and owned by Rinske Engelsma en Tom Vinnema from Oudemeerdum. U ziet in de baan nummer 236 en dat is Thomas van der Ridderdiek. Thomas is geboren april 2022, zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Silke van der Ridderdiek en zij is een model triple A-merrie van Eibert 419. Thomas komt uit de merrielijn 133. Hij heeft een verwantschap van 18,54% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. With number 236 you see Thomas van der Ridderdiek. Thomas is born in April 2022 as a son of Auwert 514. And his dam is Silke van der Ridderdiek. She's a model triple-A mare from Eibert 419. Thomas descends from Merlijn 133. He has a kinship of 18.54% and his height with us is 1.63. Thomas is bred and owned by the family Duiven-Lettinga in Hartwerd.
Met nummer 237, Tycho van Beltsum, geboren in mei 2022 als zoon van Waander 512. Zijn moeder is Wopke, sterpreferente dochter van Onne 376. Tycho komt uit Merrylijn 36. Hij heeft een verwantschap van 17,82% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Minne Schiphof in Berlicum. You see with number 237, Tycho van Beltsum. Tycho is a son of Waander 512 and his dam is Wopke, a star preferent mare from Onne 376. Tycho descends from Merlijn 36. He has a kinship of 17.82% and his height at Widders is 1.62. Tycho is bred and owned by Minne Schiphof in Berlicum. Met nummer 238, Valentijn van de Benninger, geboren in maart 2022. Een zoon van Menne 496 en zijn moeder is Anna van de Benninger, een kroon dubbel-A-merrie van Dries 421. Valentijn komt uit de Merrylijn 38, heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie De Boer in Zwaagdijk. With number 238, you see Valentijn van de Benninger. And Valentijn is born in March 2022, son of Menne 496. And his dam is Anna van de Benninger, Crown double-A mare from Dries 421. Valentijn descends from Merlijn 38. He has a kinship of 18% and his height at Widders is 1.62. Valentijn is bred and owned by the Boer family in Zwaagdijk.
Nummer 239 is afwezig. En hier is dan 240. Tiewen Imke van der Menning. Geboren in juni 2022. Een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Rikst 2 van de Ordiek. Een ster-sportmerrie van Lutger 436. Tiewen komt uit de merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 16,93% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Hielkje Libbega en Esther Zachariase uit Oude Haske. Number 239 is absent. So this is number 240, Tiewen Imke van der Menning. Born in June 2022 as a son of Omer 493. His dam is Riks 2 van Ordiek, a star sportmare from Lutger 436. Tiewen descends from Mareline 25. He has a kinship of 16.93% and his height width is 1.61. He is bred and owned by Hielkje Lippinga en Esther Zachariase in Oude Haske. Nummer 241, Sake K. Een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Aukje Wilinda K. Een stamboekberry van Michiel 442. Sake is geboren in april 2021. Hij is 3 jaar. En hij komt uit de merrielijn 15. Zijn verwantschap is 17,37%. En zijn stokmaat 1,63 meter. Sake is gefokt en in eigendom van de familie Kruis in Heeg. With number 241, you see Sake K. He's born in April 2021, so he's 3 years old. Sired by Omer 493 and his dam is Aukje Wilinda K. And she is a studbook mare from Michiel 442. Sake descends from airline 15. He has a kinship of 17.37% and his height width is 1.63. Sake is bred and owned by the Kruis family in Heeg.
Nummer 242, Tokyo van Hens Woude, geboren in juni 2022. Een zoon van Wielster 463. En zijn moeder is Zwaantje van Hens Woude, een ster A-merrie van Heike 482. Tokyo komt uit de merrielijn 141, heeft een verwantschap van 17,71% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Germ-IJzer Bauma in Oldenborn. With number 242, you see Tokyo van Hens Woude, born in June 2022 as a son of Wielster 463. His dam is Zwaantje van Hens Woude and she's a star A-mare from Heike 482. Tokyo descends from mareline 141. He has a kinship of 17.71% and his height with us is 1.64. Tokyo is bred and owned by Germ-IJzer Bauma in Oldenborn. En met nummer 243 hebben we alweer de laatste jonge hengst voor de pauze en de presentatie straks in de kooi. Nummer 243 is Torin van Peck, geboren in maart 2022 als een zoon van Menne 496. Zijn moeder is Annetje Bel, een stamboekmerrie van Wielster 463. Hij komt uit merrielijn 2, heeft een verwantschap van 18,04% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt door Emiel Clinical in Brensk en in eigendom van Ietsen de Vries in Oosterwolde. Number 243, and that's the last young stallion before our coffee break and the presentation in the cage. Torin van Peck, born in March 2022. He's a son of Menne 496 and his dam is Annetje Bel, studbook mare from Wielster 463. Torin is from mareline 2. He has a kinship of 18.04% and his height with us is 1.62. Torin is bred by Emiel Klinkini in Bransk
and is owned by I. de Vries in Oosterwolde. En met de presentatie van Torin hebben wij de ochtendprogramma op het straatje gehad. Dat betekent dat we even voor een koffiepauze gaan. We beginnen in de kooi om 9:30. With number 243, we had the last stallion of this morning on the street. We have a short coffee break and we'll start with the presentation in the cage at 9:30.
Goedemorgen, dames en heren. Welkom in het tweede gedeelte van ons ochtendprogramma, waarbij de jonge hengsten hun presentatie in de kooi zullen doen. We beginnen zo dadelijk met nummer 217, maar natuurlijk niet voordat onze hengstenkeuringscommissie en onze scoorders allemaal zitting hebben genomen. U ziet ze, voorzitter Piet Bergsma met Corrie Terpstra en Ellen van Gastel en de lineair scoorders Annemieke Elzinga en Popke van der Meulen. En ondertussen vult ons kooiteam ook de baan. Onder leiding van Ito Werkman ziet u Ria Hettinga, Lubbert van Oene en Daniela Smit. Daniela is het. Daniela, heel goed. Welkom allemaal, super dat jullie er allemaal zijn. En wij maken natuurlijk onze opwachting op deze vierde dag van de eerste bezichtiging. Inmiddels zijn er ruim 80 jonge hengsten al doorverwezen naar de tweede bezichtiging. En daar komen er vandaag en morgen nog een mooi aantal bij. Ongetwijfeld. Good morning, ladies and gentlemen. We are ready for our presentation here in the cage of the young stallions. The fourth day of our first viewing. There are already selected more than 80 young horses for the second viewing in Leeuwarden in January. And today and tomorrow there will be more. Wij beginnen met nummer 217. En dat is Sjouke Elvira. Sjouke Elvira is 3 jaar. Hij is geboren in 2021. Een zoon van Team 503. En zijn moeder is een ster dubbel A-merrie Itske Elvira van Beert 411. Zijn grootmoeder is de ster preferente prestatiemerrie Sarah van Brunningswijk van Volkert 353. Dan volgt een stermerrie van Leffert 306 en nog een stermerrie. Sjouke heeft een verwantschap van 18,91% en een stokmaat van 1,66 meter. En zijn moeder heeft een beroemde halfzus, kunnen we wel stellen. Dat is Freule Elvira, een model dubbel A-merrie van Andries 415. Sjouke Elvira is gefokt en in eigendom van Sybren Haagsma uit Marknesse. We start with number 217, Sjouke Elvira, son of Team 503. And this dam is a star double A mare from Beert 411. Grandmother, a star preferent prestatie mare from Volkert 353. And she has a quite famous daughter, a model daughter, double A daughter, Freule Elvira. Sjouke descends from mare line 118, has a kinship of 18.91%. And his height with us is 1.66. Sjouke is bred and owned by Sybren Haagsma in Marknesse.
U ziet in de baan nummer 218 Verry Y, geboren in maart 2022 en een zoon van Timen 503. Zijn moeder is de sterpreferente Tjitske Y en zij is een dochter van Timen 398. En dan volgt Lopke Y en dat is een sterpreferente dochter van Nammen 308. En ook de moeder van Bente 412 en Fritse 423. Verry Y is uit Merrylijn 74, heeft een verwantschap van 17,68% en een stokmaat van 1,64 meter. Gefokt door André Idema uit Wiedkaart en in eigendom van Germ IJzerbauma in Oldenborn. With number 218, Verry Y, born in March 2022, a son of Timen 503. And his dam is Tjitske Y, a star preferent mare from Timen 398. And the grandmother is Lopke Y, and she is a star preferent mare by Nammen 308, and also the mother of stallions Bente 412 and Fritse 423. So Verry Y is from Mareline 74. He has a kinship of 17.68%, and his height at withers is 1.64. U ziet met 219 Tjeerd van het Klaphek, geboren in april 2022. Een zoon van Timen 503. En zijn moeder is Rinskje van het Noorderein, een stermerrie van Arjen 417. Grootmoeder Wimke van het Noorderein, model sportpreferent prestatie. Dochter van Leffert 306. En een volle zus van KFPS stamboekhengst Heinze 354.
De derde merrie in lijn is een ster-prestatiemerrie van Diemer 285. Tjeerd komt uit de stam 122, heeft een verwantschap van 17,96% en een stokmaat van 1,69 meter. Hij is gefokt en in eigendom van AK Meneer in Doornspijk. With number 219, you see Tjeerd van Klaphek, born in April 2022, as a son of Tiemen 503. His dam is Rinske van het Noorderein, and she is a star mare from Arjen 417. His grandmother is Wimke van het Noorderein. She's a model sport preferent prestatiemare by Leffer 306, and she's a full sister to stallion Heinze 354. The third dam in line is the star prestatiemare Lutske, and she is from Diemer 285. Tjeerd descends from mare line 122, has a kinship of 17.96%, and his height with us is 1.69. Tjeerd is bred and owned by AK Meneer in Doornspijk. De nummers 220 en 221 zijn afwezig. Dus u ziet hier nummer 222, Titus van Eigenhof, Oldenburg. Het 222, Titus van Eigenhof, Oldenburg. Titus is geboren in april 2022, zoon van Marcus 491. En zijn moeder is Ster Amery Sunshine Lady van Jowe, een dochter van Ilke 382, gevolgd door een sterpreferente dochter van Olof 315 en dan Model Mary Teertske van Mark 232. Titus komt uit de merrielijn 2, heeft een verwantschap van 17,39% en een stokmaat van 1,60 meter. Hij is gefokt in Duitsland bij H. Klusman in Oldenburg en in eigendom van Sina Klusman.
ook in Oldenburg. The numbers 220 and 221 are absent. So you see the presentation of 222, Titus from Eigenhof, Oldenburg. Titus is born April 2022 as a son of Marcus 491. His dam is Sunshine Lady van Jowe. She's a star A mare from Ilke 382. Followed by a star preference daughter of Olaf 315. And then model mare Teetske, and she's a daughter by Mark 232. Titus descends from mare line 2. He has a kinship of 17.38% and his height with us is 1.60. He's bred in Germany by H. Klusman and owned by Sina Klusman in Oldenburg. En met de presentatie van Titus hebben we de laatste in deze groep gehad. Dus we maken de baan vrij voor de presentatie van deze eerste groep van de ochtend. Goedemorgen. Ik hoop dat iedereen een goede Sinterklaas heeft gehad. We beginnen vanmorgen weer met
Onze eerste groep in de kooi met nummer 217. 217 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange verticale hals, de schouder ligt er schuin in. In de bovenlijn, vooral de lendenpartij, zou u wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard is wat zwaar van type. Het beenwerk is voldoende droog en hard. In stap is hij voldoende ruim en taktmatig. In draf is hij ruim, blijft hij wat zwaarmoedig en mag hij meer tot dragen. In galop blijft hij ook wat neerwaarts, heeft hij wel een voldoende ruime sprong. Nummer 218, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een wat korte hals met een lichte onderhals. Schouder is ietsje steil en de rug is het paard sterk, misschien op de lendenpartij wel ietsje strak. Kruis is iets kort en hellend. Het paard heeft wat een sabelbenig achterbeen. In stap mag hij wat ruimer en mist hij wat tact. In draf is hij op de voorhand en mist wat souplesse. Hij blijft daar wel. Zo, die kan snel. Is daar wel lichtvoetig in en heeft hij voldoende ruimte. In galop zou je wat meer mogen opspringen en wat meer ruimte maken. Gaat niet door. Nummer 219. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals, daarbij een lichte onderhals. Schouder is schuin en zit er goed in. De rug is ietsje week en vooral de lendenpartij zou sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is ietsje hellend, wel voldoende lang. In stap is hij voldoende ruim met voldoende lichaamsgebruik. In draf mag hij wat opwaartser en meer te dragen. Galop blijft hij wat neerwaarts en daarin mag hij wat meer souplesse. Nummer 222 was wel een snelle jongen. Hij mag door naar de volgende ronde, maar wordt nog geen ster. Ja, een kleine groep zo meteen deze ochtend. En één hengst die doorgaat naar de tweede bezichtiging. En dat is 222. Titus van Eigenhof Oldenburg. Titus wordt geen ster, maar we zien hem wel heel graag terug in Leeuwarden in januari. This was a small group, 4 young stallions, and one got an invitation for the second viewing. That's number 222, Titus van Eigenhof Oldenburg, markers out of Ilke Dam. Titus did not become star yet, but we will see him back in Leeuwarden at the second viewing. En we gaan door met de tweede groep voor de presentatie in de kooi. En dan starten we met nummer 224.
Met nummer 224, Tines Olga B.B., geboren in maart 2022 en een zoon van Waander 512. Zijn moeder is Olga B., een stamboekmerrie van Olme 376. En zijn grootmoeder de modelpreferente eeltertje van Oege 267. En die eeldertje is meteen ook de grootmoeder van Nanning 374. De derde merrie op rij is de modelpreferente Olga. En zo gaat het nog 4 generaties voor Tines door met modelpreferente merries. Hij komt uit de merrielijn 2, heeft een verwantschap van 17,61% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door A. Kuipersbrouwer in Jelsum en een eigendom van A. Kuipersbrouwer en Joyce Bos in Jelsum. With number 224, you see Tines Olga, born in March 2022, and a son of Waander 512. His dam is Olga B. She is a studbook mare from Honor 376. And his grandmother is Eeltertje. She's a model preferent mare by Oege 267. And this Eeltertje is also the grandmother of Nanning 374. And then the mares further on in the pedigree are 5 times model preferent. So Tines comes from mare line 2. He has a kinship of 17.61% and his headed width is 1.61. The breeder is Anneke Kuipersbrouwer in Jelsum and his owner is Anneke Kuipersbrouwer en Joyce Bos in Jelsum. Nummer 224 wordt gestopt. Hij is niet helemaal regelmatig. The presentation of number 224 is stopped. It's not completely regular in his movement. U ziet nummer 225, Teke van Hielestedt Østergaard. Teke is geboren april 2022, een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Tinne van der Bist en Tinne is een model dubbel A-merrie van Tjalle 454. Zijn grootmoeder Wenke van der Bist, ook gefokt bij Louis Almen in België, is een stermerrie van Heidse 425. De derde merrie in de rij is de sterpreferente Renke van der Bist en zij is een dochter van Teunis 332. Teke komt uit lijn 50, heeft een verwantschap van 18,04% en een stokmaat van 1,70 meter.
Hij is gefokt en in eigendom bij Hessel-Jan Oosterhof in Soldrup, Denemarken. With number 225, you see Teke van Hillestedt Østergaard. And Teke is born in April 2022, a son of Wander 512, and his dam is Tinne van de Bist, a model double-A mare from Challe 454. The grandmother is Wenke van de Bist, a star mare from Heidse 425, and she's also bred by Louis Ullman in Belgium. The third dam is a star preferent daughter by Teunis 332. Teke descends from Merlijn 50. He has a kinship of 18.04% and his height at withers is 1.70. He is born and bred and owned by Hessel-Jan Oosterhof in Soldrup, Denmark. U ziet nummer 226. Teetse van Latsma Leene. Geboren in mei 2022 en de zoon van Tiede 501. Zijn moeder is ster Mary Elma van der Veert. Een dochter van IJzer 489. En dan volgt Ilona JH, een stersport preferente dochter van Riepke 321. Verderop in de lijn een stermerrie van Remmelt 323. En wie nog verder doorkijkt, die komt uiteindelijk terecht in deze stam 50 bij Penny, de sterpreferente grootmoeder van Anton 343. Titse heeft een verwantschap van 18,25% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Hendrik en Babs Posma in Seksbieren. With number 226, you see Titse van Latsmalene, born in May 2022. Titse is a son of Tiede 501 and his dam is Elma van der Veert, a star mare from IJzer 489. Grandmother is a star sport preferent mare Ilona JH,
a daughter of Riepke 321. Followed by a star mare from Remelt 323. And who looks further in the pedigree comes to a Penny Star Preferent mare out of mare line 50 and the grandmother of Anton 343. The kinship of Teetse is 18.25%, his height width is 1.63 and he is bred and owned by Hendrik en Babs Posma in Seksbieren. U ziet nummer 227 en dat is Tomke van de Wiegerie. Tomke is geboren in maart 2022, een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Rikst van de Wiegerie, een stersport AA-merrie van Torben 466. Zijn grootmoeder is Jeldau van de Wiegerie, een modelpreferent prestatie AAA, dochter van Riepke 321. En zij is ook bekend als moeder van de stamboekhengsten Heidse 425, Wielster 463 en de grootmoeder van Olbran 502. Ook de derde merrie in de rij is modelpreferent en dan dochter van Lute 304. Tomke komt uit de merrielijn 115, heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt door de familie Van de Veer Flapper uit de Tienje en in eigendom van Germ IJzer Bauma uit Oldenborn. With number 227 you see Tomke van de Wiegerie. Tomke is born in March 2022, a son of Tiede 501, and his dam is a Star Sport AA mare, Rikst van de Wiegerie, she's Torben 466. Jeldau van de Wiegerie is the grandmother, model, preferent, prestatie, AAA mare from Riepke 321, and she's well known as the mother of Heidse 425, Wielster 463, and the grandmother of Olbran 502. And also the third dam in line is a model preferent mare. Tomke descends from mare line 115. His kinship is 18.2%,
and his height at width is 1.64. His breeders are the Veer Flapper family, and his owner is Germ Eisenbauma in Oldenborn. U ziet de 228, Theodorus V.W. Theodorus is geboren april 2022, een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Hebel V.W., een stermerrie van Nane 492. Grootmoeder de sterpreferente Simkje van der Skans, een dochter van Teunus 332. En dan volgt een sterpreferente dochter van Oepke 266. Theodorus komt uit de stam 108. Hij heeft een verwantschap van 18,6% en een stokmaat van 1,63 meter. Theodorus is gefokt en in de eigendom van Hannie van Wijnkoop in Wolvenga. You see number 228, Theodorus V.W. Theodorus is born in April 2022 as a son of Tiede 501. His dam is Hebel V.W. She's a star mare from Nane 492. And grandmother is a star preferente Teunus 332. And the third dam in line is a star preferente Rijtske J. And she's a daughter by Oepke 266. Theodorus descends from mare line 108. He has a kinship of 18.6%. And his height with us is 1.63. Theodorus is bred and owned by Hannie van Wijnkoop in Wolvenga.
U ziet bent nummer 229, Thieme WT. En het team is geboren maart 2022 en een zoon van Fouke 520. En vandaag en zowel morgen ziet u de eerste lichting van die jonge hengsten van Fouke. Detmer 519, Friso 518 en Beent 517. Het team is dus een Fouke. En zijn moeder is Ike Marieke. Een Ster A. Merrie van Epke 474. En de grootmoeder is Martje Marieke. Zij is een kroonpreferente prestatiemerrie. Een triple A merrie van Volkert 353. En de derde merrie in zijn afstamming is een stermerrie van Nammen 308. Thieme komt uit merrielijn 46. Heeft een verwantschap van 18,39%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,67 meter. Gefokt en in eigendom door de combinatie Westra-Tichelaar uit Sumar. You see with number 229, Thieme WT. Thieme is a son by Fouke 520 and Fouke is one of the 4 stallions who shows their first offspring here at the first viewing. Thieme's dam is Yveske Marieke. She's a star A mare from Epke 474. And his grandmother is the crown preferent prestatie triple A mare Martje Marieke, sired by Volkert 353. The third dam in line is a star mare from Nammen 308. Thieme comes from mare line 46. He has a kinship of 18.39% and his height with us is 1.67. He is bred and owned by the combination Westra-Tichelaar in Sumar. En met de presentatie van Thieme zijn we ook aangekomen bij de laatste van deze tweede groep van morgen. Dus dat betekent dat u de jonge hengsten uit deze groep weer rustig aan binnen ziet komen. Met dank aan onze ringmeesters die alles keurig begeleiden. Harm van der Meulen en Rijn Hettinga. En ook Pieter Landheer is deze dagen aanwezig voor de begeleiding. Dus in deze groep komen 5 jonge hengsten terug. En u ziet inmiddels ook de eerste straks van de nieuwe lichting van Fouke. Fouke 520, Detmer 519, Friso 518 en Beent 517 zullen we vandaag en morgen op dag 5 en 6 van deze eerste bezichtiging meer nakomelingen zien. Niet zozeer het meest vruchtbare jaar, maar wel mooi dat de navolk van deze hengsten wellicht ook kans maken om door te groeien naar stamboekhengst. Wij wachten weer op onze jury.
zodat zij de hengsten in de groep nog kunnen beoordelen en straks het resultaat zullen delen van deze hengsten. Wel of niet ster en wel of niet door naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden. Nummer 225 wordt ster en gaat door. Nummer 226 wordt ook ster en gaat door. Nummer 227 wordt ook ster en gaat door. Nummer 228, een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals, die wat de ronding aan de verkeerde kant heeft zitten, heeft ook wat ondernek. De schouder ligt er goed in, rug zou wat sterker mogen zijn, vooral op de lendenpartij zou het sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap is hij voldoende ruim en taktmatig. In draf heeft hij voldoende ruimte, is hij wat traag en mag hij meer te dragen. De galop heeft hij heel weinig getoond.
Nummer 229. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals met een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is lang, maar wat hellend. Paard is wat zwaar. Paard zou ook iets opwaartser gebouwd mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou wat actiever mogen. In draf is hij ook voldoende ruim. Blijft hij wat traag in het achterbeen en mag hij meer te dragen. Galop is op de voorhand en mag wat ruimer worden gesprongen. Dankjewel, Piet. Uit deze groep krijgen 3 hengsten een uitnodiging voor de tweede bezichtiging in Leeuwarden. En alle 3 zijn ook ster geworden. Nummer 225, teken van Hillestedt Ustergaard. Een Waanderkeer Tjalle. En nummer 226, Teetse van de Lats Marlene. Ook ster en door, een Tiede uit een IJzer. En de derde uit deze groep die doorgaat is 227, Tomke van de Wiekerie. Een Tiede uit een Torben. In this group, 3 young stallions got an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January, and they all 3 of them became star. Number 225 is teken van Hillestedt Ustergaard, Waande Tjalle combination. He's a star and through to the second viewing. Number 226, Teetse van de Lats Marlene, Tiede 501, and his dam is an IJzer 489. And the third stallion is 227, Tomke van de Wiekerie. He also became a star and got an invitation for the second viewing. And he's a Tiede out of Torben 466. And we continue the program with the third group in the presentation in the cage. Number 230 is absent. Number 231 is also absent. So we're going to wait for number 232. We vervolgen het programma met de derde groep voor de presentatie in de kooi. Nummer 230 en nummer 231 zijn afwezig. Dus wij wachten af op nummer 232, Volkert K. U ziet met nummer 232 Volkert K., geboren april 2022. En Volkert heeft als vader Auwert 514.
Zijn moeder is Sandra Amarenske K. Zij is een ster AA-merrie van Wietse 462. En de grootmoeder is Amarenske K., de ster-preferente dochter van Jisse 433. Volkert komt uit lijn 15 en verderop in zijn afstamming komen we ook Rix tegen, de modelpreferente grootmoeder van stamboekhengst Wietse 462. En dan weten we dat het een fokkerij is van de familie Kruis uit Heeg. Volkert heeft een verwantschap van 18,33% en een stokmaat van 1,64 meter. With number 232, you see Volkert K. He's born in April 2022, sired by Howard 514, and his dame is Sandra Amarenske K. And she is a star AA mare from Wietse 462. Amarenske is a grandmother, a star preferent mare from Jisse 433. And the fourth dam in this line is Rix. She is a model preferent mare and also the grandmother of Wietse 462. Volkert K. has a kinship of 18.33%. His height at Wittes is 1.64. And he's bred and owned by the Kruis family in Heeg. U ziet met nummer 234 Ties V van de Mietwaai. Ties is geboren mei 2022, een zoon van Howard 514. En zijn moeder is Anke V van de Mietwaai, een stermerrie van Faber 348. De tweede merrie in lijn is Franke V van de Mietwaai, een sterpreferente dochter van Heidse 425. En als we zeggen V van de Mietwaai, dan denkt u, hoe zit het met Roelien? Zij is natuurlijk CK-kampioene en zij is een halfzus van de moeder van Ties. Ties komt uit de lijn 223, heeft een verwantschap van 17,92%. Zijn stokmaat is 1,64 meter en hij is gefokt en in eigendom van René Veenstra in Surhuizen.
With number 234, you see here Ties van de Mietwij. Ties is born in May 2022, sired by Howard 514. And his dam is Anke V. van de Mietwij, and she's a star mare from Fabe 348. And his mother is also a half-sister to Rolien V. van de Mietwij, and she was a champion at the Central Mare Inspection last summer. This descends from Mareline 223. He has a kinship of 17.92%, and his height at Withers is 1.64. This is bred and owned by René Veenstra in Surhuizen. Met nummer 235 ziet u Ties F.E. geboren in mei 2022 als zoon van Howard 514. Zijn moeder is Drea van de Olde Mettemoorte, een stermerrie van Hessel 480. En zij is een halfzus van stamboekhengst Gerben 479. Zowel de tweede als de derde merrie in de pedigree van Ties zijn kroonjuwelen. Saya van de Olde Mettemoorte, sterpreferent A van Sape 381. En Wopke van het Geerland, sterpreferent prestatie van Riepke 321. Hij komt uit stam 161, heeft een verwantschap van 18,23% en een stokmaat van 1,63 meter. Ties is gefokt en in eigendom van Rinske Engelsma en Tom Vinnema uit Oudemeerdum. You see number 235, Ties F.A. He is a son of Howard 514 and born in May 2022. His dam is Drea van der Olde Mettemoorte. She's a star mare from Hessel 480 and a half-sister to stallion Gerben 479. The second and the third dam in his pedigrees are both crown juwelen. Saya van der Olde Mettemoorte, star preferent A from Sape 381 en Wopke van het Geerland, star preferent prestatie bij Riepke 321. Ties descends from Mareline 161.
He has a kinship of 18.23%. His height at Withers is 1.63. And he is bred and owned by Rinske Engelsma en Tom Vinnema in Oudemeerde. U ziet met nummer 236 de laatste weer uit deze groep. Thomas van der Ridderdiek. Thomas is geboren in april 2022. Een zoon van Auwert, 514. En zijn moeder is Silke van der Ridderdiek, model AAA Merrie van Eibert 419. En Silke heeft al een hele fraaie staat van dienst. Niet alleen 84 punten in haar IBOP, maar inmiddels ook een model AAA-dochter Vardau en een kroonmerrie Lieske AA. Allemaal halfzusters van Thomas, die uit merrielijn 133 komt. Een verwantschap heeft van 18,54%. Een stokmaat van 1,63 meter. En Thomas is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. With number 236, you see Thomas van der Ridderdiek, born in April 2022, sired by Auwert 514. His dam is Silke van der Ridderdiek and she's a model AAA mare by Eibert 419. And his mother has already delivered nice results with a model AAA daughter by Epke and a crown AA daughter by Tjebbe.
So Thomas comes from Mareline 133. He has a kinship of 18.54% and his height with us is 1.63. Thomas is bred and owned by the Duiven-Lettinga family in Hartwerd. En dit waren de jonge hengsten uit de groep 3 van vanmorgen. Dan vragen ze weer netjes allemaal binnen te komen, zodat we onze juryleden ze nog in de groep en in de rust kunnen beoordelen. En dan wachten wij het resultaat af van de HKC voor deze groep jonge hengsten. With number 236 was the last one from this group. So the total group will enter the ring and we'll wait for the stallion committee to give the results of this group. There are 4 possibilities: becoming a star, yes or no, and get an invitation to the second viewing in Leeuwarden, yes or no.
Nummer 232 gaat door en wordt ster. Nummer 234, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Ook een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Op een lendenpartij misschien een beetje strak. De stap is hij wat voorzichtig en zou wat meer lengte mogen hebben. In draf heeft hij veel buiging in het achterbeen, maar blijft hij met kruis omhoog lopen en mag meer te dragen. In de galop is hij nog wat neerwaarts en zou hij wat meer sprong mogen hebben. (2:35) wordt ster en gaat door. 2:36 is een paard met veel front, voldoende edel in het hoofd, een lichte onderhals, goede schouderligging. In de rug, vooral kruislendenpartij, zou hij sterker mogen zijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben en is licht hellend. In stap zou hij wat meer lengte mogen hebben, ook wat ruimer mogen stappen. In draf dan heeft hij veel buiging in het achterbeen, maar zou de rug wat meer mogen gebruiken. In de galop is hij voldoende opwaarts met voldoende ruim gesprongen. En dat was het resultaat van deze derde groep. Met 2 hengsten die door zijn naar de tweede bezichtiging en sterren verklaard. Nummer 232, Volkert K. en Auwert Kierwietse, ster en door. En nummer 235, Ties F.E. en Auwert Keer Hessel, ook ster en door. And the results of this group: 2 young stallions got an invitation for the second viewing and became star. Number 232, Volkert K. en Auwert Wietse. En number 235, Ties F.E. en Auwert Kehessel. U ziet met nummer 237 Tigo van Berlsum. Tigo is geboren mei 2022,
Een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Wopke. Een sterpreferente merrie van Onne 376. En de grootmoeder van Tycho is Quincy H. Zij is een kroonjuweel, sterpreferente prestatiemerrie van Olof 315. Tycho komt uit een hele sterke sportlijn. Hij heeft een halfbroer, Tanko van Bertsum, die sportelite AAA is. En een dochter die kroon AA is. Tycho komt uit de stam 36, heeft een verwantschap van 17,82%, stokmaat van 1,62 meter en hij is gefokt en in eigendom van Minne Schiphof in Berlicum. You see number 237, Tycho van Bertsum. Tycho was born in May 2022, a son of Waander 512. And his dam is Wopke, a star preferent mare by Honor 376. And his grandmother is Quincy H. And she's a crown jewel, star preferent prestatie, and sired by Olof 315. Tycho comes from a well-known sport line. He has a half-brother, Tanko van Bertsum, with Patricia Mannaerts. He's already sport elite AAA. So, Tycho comes from mare line 36. He has a kinship of 17.82% and the height width is 1.62. His owner breeder is Minne Schiphof in Berlicum. U ziet met nummer 238 Valentijn van der Benninger, geboren maart 2022. Een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Anna van der Benninger, kroon AA-merrie van Dries 421. En zijn grootmoeder is Laura B., stamboekmerrie, preferent prestatie van Sape 381. En ook de moeder van Siert 499. Ook de derde en de vierde merrie in zijn lijn zijn sterpreferente merries. Hij komt uit stam 38, heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,62 meter. Valentijn is gefokt en in eigendom van C.A. de Boer in Zwaagdijk. With number 238, you see Valentijn van der Benninger, born in March 2022. His father is Menne 496 and his mother Anna van der Benninger, a crown AA mare by Dries 421.
Her grandmother is Laura B. She's a preferent prestatiemare from Saab 381, and she's also the dam of Seat 499. His third and his fourth dam in line are both star preferent mares. Valentine comes from line 38. He has a kinship of 18% and his height at winners is 1.62. His breeder owner is C.A. de Boer in Zwaagdijk. Nummer 240 ziet u in de baan, Tiewen Imke van der Menning. Tiewen Imke is geboren in juni 2022, een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Rikst 2 van de Ordiek, Ster Sport, merrie van Lutger 436. Gevolgd door een stermerrie van Nikle 309 en de derde merrie in de rij is een stamboekmerrie van Tamme 276. Tiewen komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 16,93%, stokmaat van 1,61 meter en hij is gefokt en in eigendom van Hielkje Libbega en Esther Zachariase in Oude Haske. You see number 240, Tiewen Imke van der Menning, born in June 2022. A son of Omer 493 and his dam is Rix 2 van de Ordiek. She's a star sport mare by Lutge 436. And the second dam in line is a star mare from Nikle 309. And the third dam is a studbook mare by Tamme 276. Tiewen descends from mare line 25. He has a kinship of 16.93%. His height at Withers is 1.61. And he's bred and owned by Hielkje Libbinga en Esther Zachariase in Oude Haske.
Met nummer 241 ziet u Sake K. Geboren april 2021. Hij is dus al 3 jaar. Een zoon van Omer 49293. En zijn moeder is Aukje Wielanda K. Een stamboekmerrie van Michiel 442. En zijn grootmoeder is Wielinda K. Een sterpreferente dochter van Oege 267. En Wielinda is ook de moeder van KFPS stamboekhengst Wietse 462 Sportelite AAA. De derde merrie in de lijn bij Sake is Rix modelpreferent, een dochter van Rijtse 272. En dat betekent dat hij uit de merrielijn 15 komt van de familie Kruis uit Heeg. Hij heeft een verwantschap van 17,37% en een stokmaat van 1,63 meter. Met nummer 241 ziet u Sake K. Geboren april 2021. So Sake is a 3-year-old son of Omer 493. And his name is Aukje Wielinda K. And Aukje Wielinda is a daughter by Michiel 442. His grandmother is Wielinda K. Star preferent by Oege 267. And she's also the mother of Stadboek Stallion Wietse 462. The third dam in line is the model preferent Rix. She's by Rijtse 272. Sake descends from airline 15. He has a kinship of 17.37% and the height and weight is 1.63. Sake is bred and owned by the Kruis family in Heeg. Met nummer 242 ziet u Tokio van Henswoude, geboren in juni 2022. Zoon van Wielster 463. En zijn moeder is Zwaantje van Henswoude, een ster-aanmerrie van Heike 482. Zijn grootmoeder is Zwanette, sterpreferent bij Heinze 354, gevolgd door een merrie van Oeke 266. Tokio komt uit de merrielijn 141
heeft een verwantschap van 17,71% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Germ IJzerbauma in Oldenborn. You see number 242, Tokyo van Henswoude. He's born in June 2022, a son of Wielster 463. And his dam is Zwaantje van Henswoude, a star A-mare by Heike 482. The grandmother is Nummer Jeannette, 242 wordt ook stopgezet, want dat is niet regelmatig. The presentation of Tokyo has ended because he's not really regular. So, next time for the next keuring. Met nummer 243, Torin van Peck, geboren maart 2022. Een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Annetje Bel, stamboekmerrie van Wielster 463. De grootmoeder is Orchidee Rooske Blomke B, ster sportmerrie van Torben 466. Gevolgd door een ster sportpreferente prestatiemerrie van Deutschen 420. Torin komt uit een sportieve B-lijn, waar onder andere ook Sven B. uit is voortgekomen. Merrielijn 2, hij heeft een verwantschap van 18,04% en een stokmaat van 1,62 meter. Torin is gefokt bij Emiel Kliniki in Brandsk en in eigendom van I. de Vries uit Oosterwolde. You see number 243, Torin van Peck, born in March 2022 and a son of Menne 496. His dam is Annetje Bel, she's a stadboekmare from Wielster 463. And the second dam in the line is Orchidee Rooske Blomke B, star sportmare by Torben 466. And the third dam is Star Sport Preferent Prestatiemare by Deutschen 420. So Torin comes from a very sportive mare line, with also Sven B comes from. He descends from mare line 2. That's a kinship of 18.04%. His height at withers is 1.62. He is bred by Emiel Kliniki in Brandsk and owned by Iets de Vries in Oosterwolde.
Ja, en met Torin hebben we de laatste jonge hengst van vanmorgen hier in de kooi gezien. Dus ook de laatste groep. En dat betekent dat de hengstenkeuringscommissie zo dadelijk deze groep zal toelichten en voorzien van een resultaat. Nummer 237 gaat wel mee, maar wordt nog geen ster. Nummer 238 wordt ster en gaat door. Nummer 240, paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook een voldoende lange hals met een lichte onderhals, goede schuine schouderligging. In de bovenlijn is hij wat strak, vooral op de lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. In stap is hij voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen. In galop mag hij ook meer onderspringen en mist daarin nog wat kracht. Nummer 241, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die ietsje diep uit de borst komt. In de bovenlijn, vooral in de rug, zal je wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar nogal wat hellend. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. In stap zou je wat meer tact mogen hebben, ook wat meer ruimte.
In draf heeft hij voldoende ruimte en is hij goed gedragen. In galop is hij wat op de voorhand en mag hij wat ruimer springen. Nummer 243. Paard wat voldoende edel in zijn hals is. De hals is wat horizontaal. Schouder is wat kort en wat steil. De rug is voldoende is wat week. Vooral op een lendenpartij mag hij wat sterker zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. In de stap heeft hij wat moeite met de tact en is daarin voldoende ruim. Draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer gedragen. In galop is hij voldoende opwaarts en is ook voldoende ruim gesprongen. Dankjewel Piet voor de toelichting van deze laatste groep van morgen. 2 paarden hebben een uitnodiging gekregen voor de tweede bezichtiging. En dat is nummer 237, Tycho van Bertsum, de Waander uit de Onne. Sterk kreeg hij nog niet, maar hij mag wel mee naar Leeuwarden begin januari. En nummer 238, Valentijn, is ster en door naar de tweede bezichtiging. We gaan zo dadelijk een pauze houden, dames en heren. En we zijn om 12:30 weer bij u terug voor het middagprogramma. Dus om 12:30 weer terug voor het middagprogramma. Ladies and gentlemen, this was the last group from this morning for the presentation in the cage. And 2 stallions we will see at the second viewing in Leeuwarden, 9 and 10 January next year. That's 237, Tycho van Bertsum, son of Waander uit de Onne. He didn't become a star yet, but he did got an invitation. Number 238, star and an invitation for the second viewing, Valentijn van der Benninger, Menne keer Dries. You will find all the results on the website of kfps.nl. Thank you for watching this morning. We will have a lunch break and we will be back at 12:30.
En goedemiddag, dames en heren, op deze vrijdagmiddag 6 december op de eerste bezichtiging in Harig. Wij hebben een ochtendprogramma gehad en we vervolgen met het middagprogramma met het straatje. En we starten hier met nummer 245. En 245 is Sjouke R. van het Hermalen, geboren mei 2021. Een zoon van Mathies 504. En de moeder is Ranilien C. van de Ketting, een ster, preferente dubbel H. Merrie van Deutschen 420. Sjouke R. is van stam 12. Heeft een verwantschap van 18,11%. De fokker is W. Lucius in Schijndel en de eigenaar is Stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. Welcome back, ladies and gentlemen, with the second part of the first viewing on Friday, December the 6th. We start our program with number 245, Sjouke R. van het Hermalen, born in May 2021. Sjouke is the son of Mathies 504, and his dame is Ranilien C. van de Ketting, star preferent double A mare by Deutschen 420. Sjouke R. descends from mare line 12. And he has a kinship of 18.11%. His breeder is W. Lucius and his owner Stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. En u ziet nummer 246. Dat is Tup van Stal Vrolijk. Tup is een oude 514 zoon. En zijn moeder is Frauke van der Wienettenhoeve. Stermerrie van Jasper 366. Tup komt uit de merrielijn 118. Heeft een verwantschap van 18,43%. En zijn hoogtemaat is 1,62 meter. De fokker-eigenaar van Tup is J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. En van nummer 245 was ik u nog de hoogtemaat verschuldigd. Sjouke R. heeft een stokmaat van 1,72 meter.
Here you see number 246, Tub van Stal Vrolijk. Son of Howard 514 and his dam is Frauke van de Winettehoeve, a star mare from Jasper 366. Tub comes from Mareline 118. He has a kinship of 18.43% and his height with us is 1.62. Tub is bred and owned by JJA Vrolijk in Ommeren. And I didn't mention the heighted withers of Sjouke R, number 245, but he's 1 meter 72. U ziet met nummer 247. Tije G. van het Skene Ein. Tije is geboren in februari 2022. En hij is een zoon van Detmer 519. En Detmer is een van de 4 hengsten die vandaag en morgen hun eerste lichting jonge hengsten zullen laten zien. De moeder van Tije is Vardouw G. van de Rietwaai. Een ster AA merrie van Julius 486. De fokkereigenaar van Tije is H. Hoks en mevrouw W. van de Veen in Langezwaag. Hij heeft een stokmaat van 1,62 meter en zijn verwantschap is 18,06%. With number 247, Tije G. van de Skene Ein. Tije is geboren februari 2022 en een zoon van Detmer 519. En Detmer is een van de 4 hengsten. Is one of the 4 stallions with the new stallions on the first viewing. Tije's mother is Vardouw G. van de Rietwaai. She's a star AA mare by Julius 486. Tije has a kinship of 18.06%. And his height with us is 1.62. He descends from Mareline 65. En his breeder owner is H. Hoks en W. van der Veen in Langezwaag.
U ziet op het straatje nummer 248 Teke van Dijkstra-Staten. Teke is geboren maart 2022 als zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Doortje van de Kilsdonk, een stermerrie van Omer 493. Teke komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,91% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Teke is gefokt door D.A. en M. Dijkstra uit Berlicum. Een eigendom van de familie Dijkstra in combinatie met de familie Volmer in Lunteren. With number 248 you see Teke van Dijkstra-Staten. Teke is a son of Auwert 514 and his dam is Doortje van de Kilsdonk, a star mare by Omer 493. Teke descends from line 50 and he is born at March 2022. His kinship is 17.91% and his height width is 1.63. Teke is bred by the family Dijkstra and owned by the breeders in combination with the family Volmer in Lunteren. U ziet met nummer 244 Rutger D.J., geboren maart 2021, dus al 3 jaar. Rutger is een zoon van Ulbe 506 en zijn moeder is Indre T. van de Boppelanden, een ster-sportmerrie van Standard 447. Rutger komt uit de merrielijn 50 met een verwantschap van 16,72% en een stokmaat van 1,64 meter. Gefokt door Evelien Duin en in eigendom van Stefanie Dietrich in Meinershagen. You see number 244, Rutger D.J., born in March 2021. His father is Ulbe 506 and his dam Indre T. van de Boppelanden and she's a star sportmare by Standard 447. Rutger descends from mareline 50. He's a kinship of 16.72% and his height width is 1.64. Rutger is bred bij Evelien Duin en owned bij Stefanie Dietrich in Meinershagen.
U ziet met nummer 249 Tamme van Bartheliem. Tamme is geboren in mei 2022. Een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Renske van Bartheliem. Een stermerrie van Jasper 366. Tamme komt uit de merrielijn 47. Heeft een verwantschap van 17,32% en een schofthoogte van 1,61 meter. De fokker zijn D en U Visser uit Wiens. En eigenaar is opfok- en handelsstal J. Bots Bauma in Ter Kappelen. With number 249, you see Tamme van Bartheliem. Tamme is born in May 2022 and his father is Waander 512. His mother is Renske van Bartheliem, a star mare by Jasper 366. Tamme is from Mareline 47. He has a kinship of 17.32% and his height with us is 1.61. Tamme is bred by D en U Visser in Wiens and is owned by Opfok en Handelsstal Bauma in Ter Kappelen. U ziet met nummer 250 Udo van de Lietse Generaal. Udo is geboren juni 2022, zoon van Fouke 520 uit Pippa-C, een kroonsport dubbel A-merrie van Norbert 444. Udo komt uit de merrielijn 15, heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. De fokker van Udo is Yvette Pen uit Heelweg. De eigenaren gebroeders van Manen uit Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. With number 250, this is Udo van de Lietse Generaal, born in June 2022. Udo is the son of Fouke 520 and his dam is Pippa-C, a Crown Sport double A mare by Norbert 444. Udo comes from Mareline 15 and he has a kinship of 18.38%.
His height at Withers is 1.63. Udo's breeder is Yvette Pen uit Heelweg en is owner gebroeders Van Manen en Arno Thomassen uit Lunteren. U ziet nu in de baan nummer 136. De nummers 251 en 252 zijn afwezig en 136 komt in de plek. Dus even terugbladeren in uw boekje en dan komt u bij Piet van de Wickersliede. Piet is geboren in maart 2021. Een zoon van Gjalt 426. En zijn moeder is Inske H. Stermerrie van Meeuwis 438. Piet komt uit de merrielijn 102. Heeft een verwantschap van 16,93% en een schofthoogte, even kijken, van 1,68 meter. Is iets gegroeid ten opzichte van vorige keer. Piet is gefokt in de eigendom van Stefanie Dietrich uit Meinershagen. And you see on the street number 136. He's in the place of number 252. So number 251 and 252 are absent. And 136 is Piet van de Wickersliede, born in March 2021. Son of Gjalt 426. And his dam is Inske H. a star mare by Meeuwis 438. Piet descends from mareline 102. He has a kinship of 16.93%. And his height at Withers is 1.68. Piet is bred and owned by Stefanie Dietrich in Meinershagen.
U ziet nummer 253, Vins van der Meijkade. Vins is geboren juni 2022, een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Annette van der Meijkade, een kroon dubbel A-merrie van Jouwen 485. Vins komt uit de merrielijn 27, heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst en Alice Bloemendaal uit Ederveen. With number 253, you see Vins van der Meijkade, born in June 2022. Vins is sired by Fouke 520, and his dam is Annette van der Meijkade, a crown double A mare by Jouwen 485. Vins is from Mareline 27. His kinship is 18% and his height at width is 1.61. Vins is a breeder and owner are Willem Lokhorst and Alice Bloemendaal at Ederveen. Met 2,54 Ties van der Breesteeg. Ties is geboren april 2022. Een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Nienke Vigone F. Lieds-spensatie van Lieds-Siepenstein. Die heb ik. Een ster dubbel A-merrie van Olaf 315. Ties is van merriestam 103. Hij heeft een verwantschap van 18% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Ties is gefokt door R. van Wordragen uit Rossum en een eigendom van de familie Eppinga uit Oudemeerdum. With number 254, you see Ties van der Breesteeg. Ties is born April 2022, a son of Fouke 520. His dam is Nienke Vigone F, a star double A mare by Olaf 315. This comes from Mareline 103. He has a kinship of 18% and his height at width is 1.64. This breeder is R. van Wordragen in Rossum and his owner is H. Eppinga in Oudemeerdum.
U ziet op het straatje nummer 255 Teerde B. van Yveske, geboren in mei 2022. En de vader van Teerde is Fouke 520. Zijn moeder is Yveske B., een ster AAA-merrie van Menne 496. Teerde B. komt uit merriestam 25. Hij heeft een verwantschap van 18,08% en een stokmaat van 1,66 meter. Teerde is gefokt en in eigendom bij H. Bos in Hierden. And you see on the street number 255, Teerde B. van Yveske. He's born in May 2022, sired by Fouke 520, and his dam is Yveske B., a star AAA mare by Menne 496. Teerde B. descends from Mareline 25. He has a kinship of 18.08% and his height width is 1.66. Teerde B. is bred and owned by H. Bos in Hierden. U ziet met nummer 256 Ties van der Maaikade. Ties is geboren juli 2022. Zijn vader is Fouke 520 en zijn moeder Helena van der Maaikade, ster merrie van Alwin 469. Ties komt uit de merrielijn 97, heeft een verwantschap van 18,4% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Ties is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst en Alice Bloemendal uit Ederveen. You see number 256, that's Ties van der Maaikade, born in July 2022 and sired by Fouke 520. His dam is Helena van der Maaikade, she's a star mare by Alwin 469. Fouke comes from Mareline 97. He has a kinship of 18.4% and his height width is 1.65. Ties is bred and owned by Willem Lokhorst en mevrouw Alice Bloemendaal in Ederveen.
Met nummer 257, Teun van Spek. Teun is geboren juni 2022. Ook weer een zoon van Fouke 520. Daar hebben we nu een heel rijtje van achter elkaar. En de moeder van Teun is Heike van het Spek, een ster AA-merrie van Menne 496. Teun komt uit de merrielijn 103. Heeft een verwantschap van 18,16% en een stokmaat van 1,63 meter. Teun is gefokt door GMA Cremus uit Ven-Zelderheide. En zijn eigenaar is J.H. van Manen uit Kesteren. With number 257, you see Teun van het Spek. Teun is born June 2022 and sired by Fouke 520. Teun's dam is Heike van Spek. She's a star AA mare by Menne 496. He descends from mareline 103. He has a kinship of 18.16% and his height with us is 1.63. Teun is bred bij GMA Cremus in Ven-Zelderheide en owned bij Jasper van Manen in Kesteren. U ziet nummer 258, Tim van HMV. Tim is een zoon van Howard 514 en zijn moeder is Wolkje van de Zunne. En Wolkje is een model AA-merrie van Alwin 469. Tim komt uit de merrielijn 8. Heeft een verwantschap van 18,72% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door Vriesenstal van HMV in Olst en in eigendom van JJA Vrolijk uit Ommeren. With number 258, this is Tim van HVM, born in May 2022. A son of Howard 514 and his dam is Wolkje van de Zunne. She's a model AA mare by Alwin 469. Tim descends from mareline 8. He has a kinship of 18.72% and his height with is 1.61. Tim is bred bij Vriesenstal van HMV in Olst,
en owned bij JJA Vrolijk in Ommeren. U ziet met nummer 259 Viggo van de Warande. Viggo is geboren mei 2022, een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Imkje D, een stermerrie van Wieberen 464. Viggo komt uit de merriestam 128. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Hij is gefokt door Daniel Saai uit Gent en in eigendom van het Horse-team in Urk. You see with number 259 Viggo van de Warande. Viggo is born in May 2022. He is sired by Auwert 514 and his dam is Imkje D. She is a star mare from Wieberen 464. Viggo descends from Mareline 128. He has a kinship of 18.3% and his height at Widders is 1.64. His breeder is Daniel Saai uit Gent and an owner Horse Team in Urk. U ziet met nummer 260 Tjerrewe,
geboren in juli 2022. Zijn vader is Award 514. Zijn moeder Wanda Mincheka, stermerrie van Pier 448. Thierry komt uit merrielijn 110. Heeft een verwantschap van 18,47%. En hij is gefokt door PJM Wilms Strijbos in Grashoek. De eigenaren van Thierry W. zijn de gebroeders Tank uit Vragender. You see met number 260, Thierry W. He is a son of Award 514, born in July 2022. Thierry's dam is Manda Mincheka. She's a star mare by Pier 448. He descends from mare line 110. His kinship is 18.47%. Thierry W. is breeder is PJM Wilms Strijbos in Grashoek. And his owners are the brothers Tank van Vragender. Met nummer 261 ziet u Twardi van Kippenburg. Twardi is geboren mei 2022. Heeft een vader Wardi 509 en zijn moeder is Yildau van Tekesiel. De ster preferente prestatiemerrie Kroonjuweel van Onne 376. Twardi komt uit de merrielijn 122, heeft een verwantschap van 17,99% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Hendrik Eppinga uit Oudemeerdum. En van nummer 260 was ik u nog de stokmaat verschuldigd. Thierry W. is stokmaat 1,69 meter. This is number 261, Twardi van Kippenburg. Twardi is born in May 2022. Is sired by Wardi 509. En his dam is Yildau van Tekesiel, star preferent prestatie, a crown jewel by Onne 376. Twardi's mareline is 122. He has a kinship of 17.99% and his height at Widders is 1.66. Twardi is bred and owned by the family Eppinga in Oudemeerdum.
Met nummer 262, Ties van de B. Ties is geboren mei 2022. Een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Anke Aaltje van Reuzenpolen. Een stermerrie van Rindert 406. Ties komt uit merrielijn 103. Heeft een verwantschap van 17,83% en een stokmaat van 1,61 meter. De fokker is H.A.J. van Bussel uit Ommel. En de eigenaren SD Stables in Mierlo en Jeffrey en Mary Ann Mars in Rapid City in Amerika. With number 262, this is Ties VDB, born in May 2022. Ties is sired by Waande 512. His dam is Anke Aaltje van Reuzenpolen, the star mare by Rindert 406. Ties descends from mareline 103. He has a kinship of 17.83% and his height at weight is 1.61. Ties's breeder is H.A.J. van Bussel in Ommel. And his owner is SD Stables and Jeffrey and Mary Ann Mars, Rapid City in the United States. U ziet met nummer 263 Veit von Grijvenstolz. Veit is geboren juni 2022. Een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Isa von Grijvenstolz, stermerrie van Bartelen 472. Veit komt uit merrielijn 28. Heeft een verwantschap van 18,45%. Hij is gefokt door Ralf Reinhardt uit de Brushouw en in eigendom van Albert Lux in combinatie met Ralf Reinhardt in Brussel. Hereby you see number 263, Veit von Grijvenstolz. He's born in June 2022 as a son of Tiede 501. And his dam is Isa von Grijvenstolz, a star mare by Bartelen 472. Veit descends from mareline 28. He has a kinship of 18.45%. And his height at Widders is 1.66. Veit is bred by Ralf Reinhardt and owned by Ralf Reinhardt and Albert Lux.
264. Ulrik van der Brink, geboren april 2022 en een zoon van Bastiaan 510. Ulriks moeder is Harmke van der Brink en zij is sterpreferente dochter van Standard 447. Ulrik komt uit de Merrylijn 138, heeft een verwantschap van 17,38% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Notenboom Scholte uit Vegelinsoord. Here you see number 264, Ulrik van der Brink. He's born in April 2022. His father is Bastiaan 510 and his dam is Harmke van der Brink, a star preferred mare by Standard 447. Ulrik is from Merrylijn 138. He's a kinship of 17.38% and his height at Widders is 1.63. His breeder owner is de family Notenboom Scholte in Vegelinsoord. U ziet het met nummer 265, Titus S. van de Noet. Titus is geboren mei 2022 en een zoon van Bastiaan 510. Zijn moeder is Indira van de Noet, een stermerrie van Tjalke 397. Titus komt uit de Merrylijn 25, heeft een verwantschap van 17,75% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door de familie Sipeda uit Sint-Nicolaasga en in eigendom van de Jasper van Manen uit Kesteren. With number 265, Titus S. van der Noet, born in May 2022. Titus is a son of Bastiaan 510 and his dam is Indira van der Noet, the star mare by Tjalke 397. Titus descends from Merrylijn 25. His kinship is 17.75% and his height at width is 1.66. His breeder is O. Sipeda in Sint-Nicolaasga and his owner Jasper van Manen in Kesteren.
Met nummer 266, Taco van de Groene Steeg. Taco is geboren mei 2022. Een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Jaike Stal de Oergong. Een sterk preferente merrie van Oldrik 457. Taco komt uit merriestam 50. Heeft een verwantschap van 18,31% en een hoogtemaat van 1,60 meter. Hij is gefokt door de familie Bulthuis van Tevelen uit Wamel en in eigendom van de GK-hoeve in Nijkerk. With number 266, Taco van de Groense Steeg. Taco is born in May 2022. His sire is Auwert 514 and his dam Jaike Stal de Oergong, and she's a star preferent mare by Oldrik 457. Taco descends from mareline 50. His kinship is 18.31% and his height width is 1.60. His breeders are the Bulthuis van Tevelen family in Wamel and his owner is GK Hoeve in Nijkerk. Op het straatje nummer 267, Thomas B., geboren mei 2022, een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Trudy van Bombelstein, stermerrie van Tjerk 328. Thomas komt uit merrielijn 129, heeft een verwantschap van 18,39% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Thomas is gefokt en in eigendom van Willem Bunt uit Holten. You see on the street number 267, and it's Thomas B., born in May 2022, a son of Tiemen 503, and his dam is Trudy van Bombelstein, star mare by Tjerk 328. Thomas descends from mareline 129. His kinship is 18.39% and his height is 1.63. Thomas' breeder and owner is Willem Bunt in Holten.
268, Ties. Ties is geboren april 2022, een zoon van Wieboud 511. En zijn moeder is Katiré van Munting, een stermerrie van Deussen 420. Ties komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 16,77% en een stokmaat van 1,65 meter. Ties is gefokt door W. den Otter in Bruchem en in eigendom van de gebroeders van Manen in Ede. With number 268, we see Ties. Ties is born April 2022. And his father is Wieboud 511. And his mother is Cartiré van Munting, a star mare by Deutschen 420. Ties descends from airline 50. He has a kinship of 16.77%. And his height at Widders is 1.65. Ties' breeder is W. den Otter in Bruchem. En his owner is de brothers van Manen in Ede. ...269 Turbo van Veldzicht. Turbo is geboren in mei 2022 als zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Iva van Veldzicht, een stermerrie van Omer 493. Turbo komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,84% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door de familie Timmermans, de Vriese uit Wijk en Aalburg en in eigendom van de Fokker in combinatie met de familie Vos. With number 269, this is Turbo van Veldzicht, born in May 2022. Sired by Auwert 514. And his dam is Iva van Veldzicht, the star mare by Omer 493. Turbo descends from Mareline 25. His kinship is 17.84%. And his height at Widders 1.61. Turbo is bred by A.M. Timmermans de Vries in Wijk en Aalburg. And he is owned by the breeder and R.J. Vos in Wijk en Aalburg.
Met nummer 270 ziet u de laatste uit de groep vandaag voor op het straatje. En de laatste hengst voor vandaag. En dat is Tjerk van de Goenga Mieden. Geboren in juni 2022. En zijn vader is Nane 492. En zijn moeder is Frida van de Goenga Mieden. Een stermerrie van Lodewijk 431. Dus Tjerk komt uit merrielijn 103. Een verwantschap is 18,17%. En een schofthoogte van 1,62 meter. Tjerk is gefokt en in eigendom van de familie Brandsma uit Goenga. Here you see number 270. This is the last stallion of the day on the street. It's Tjerk van de Goenga Mieden. Tjerk is the son of Nane 492 and his dam is Frida van de Goenga Mieden, a star mare by Lodewijk 431. Tjerk descends from mareline 103. His kinship is 18.17% and his height width is 1.62. Tjerk is bred and owned by the Brandsma family in Goenga. En dank weer voor de trainingsstallen en de hengsteneigenaren voor deze vlotte doorstroming. En ook dank de HKC. We gaan even pauzeren, dames en heren, een klein kwartiertje. En we zien u graag terug om 2:15 voor de presentaties in de kooi. 2:15 weer voor de presentatie in de kooi. Thank you very much for watching. Until now, thank you for the everybody who made this easy going this afternoon. We'll start at 14:15. So we have a short coffee break and then we start the presentations 14:15 again. See you in 15 minutes.
Beste mensen, daar zijn we weer met de presentatie van de laatste groepen van vandaag in de kooi. Onze kooi-medewerkers zijn er helemaal klaar voor. U ziet de hoofdaanvoerder Ito Werkman in het midden staan met Daniela Smit, Ria Hettinga, Libbert van Oede. En u ziet nummer 244. Oh, super. En 244, dat is Rutger D.J. Rutger is geboren op 25 maart 2021. Hij is al 3 jaar. Een zoon van Ulbe 506 en zijn moeder is Indre T. van de Boppelanden. Een ster sportmerrie van Standard 447. En dan volgt Sinne T. van de Boppelanden, de kroonsport preferente prestatie medder. Merrie van AAA van Deutschen 420. Uit de lijn van de Boppelanden met als derde moeder Els FT. En zij is de paard van het jaar. En ook de moeder van de goedgekeurde hengste Nisse. Dus een prachtige merrielijn, 50, met een verwantschap van 16,72% en een stokmaat van 1,64 meter. Ook de hengst Kanne 534 komt uit deze lijn. Rutger is gefokt door Evelien Duin en in eigendom van Stefanie Dietrich uit Meinershagen. With number 244, you see Rutger D.J. He is a son of Ulbe 506. His dam is Indre T. van de Boppelanden, star sport mare from Standard 447. The second dam, his grandmother is Sinne T. van de Boppelanden, crown sport preferent prestatie AAA mare, and sired by Deutschen 420. The third dam in the line is Els FT. She was horse of the year. Crown Sport preferent prestatie A mare and 23 years old, and she delivered this year the new stallion Nisse. A very good breeding line with lots of predicates. Line 50, kinship is 16.72% and his height at the withers is 1.64. Rutger is bred bij Evelien Duin in Hemrik en owned by Stefanie Dietrich in Meinershagen.
U ziet nummer 245, Sjouke R. van het Hermalen. Sjouke is een zoon van Mathies, 504. Hij is geboren in mei 2021. Dus hij is 3 jaar. Zijn moeder is Ranilien C. van de Ketting, sterpreferente dubbel A-merrie van Deutschen 420. En zij heeft naast Sjouke ook een volle zuster geleverd die kroon en triple A is geworden. De derde merrie in de lijn is Nicolien van de Ketting, stermerrie van Teunis 323. Sjouke komt uit de merrielijn 12. Hij heeft een verwantschap van 18,11% en zijn stokmaat, en dat had u vast al gezien toen hij binnenkwam, is 1,72 meter. Sjouke is gefokt door W. Lucius uit Schijndel en in eigendom van stoeterij Boszorg. Number 245, this is Sjouke R. van het Hermalen. Sjouke is 3 years old. He is sired by Mathies 504. And his dam is Rinalien C. van de Ketting, a star preferent double A mare, sired by Deutschen 420. And next to Sjouke R, she also delivered a full sister to him, is already crown and triple A. Van de Ketting breeding, so his second dam is a star A mare by Volkert, and then a star mare by Teunis 332. Sjouke descends from mareline 12. His kinship is 18.11%, and his height width is 1.72. He's bred by Wilbert Lucius, and his owner is de stoeterij Boszorg in Sint-Antonis.
U ziet in de kooi nummer 246 Tup van Stal Vrolijk. Tup is geboren februari 2022, zoon van Howard 514. Zijn moeder is Vrouwke van de Wienettehoeve, stermerrie van Jasper 366... gevolgd door een sterpreferente dochter van Heinze 354... en dan een stermerrie van Heerke 254. Tup heeft een verwantschap van 18,43% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Hij komt uit de merrielijn 118. De fokker en eigenaar van Tup is Alfonso Vrolijk uit Ommeren. You see number 246, Tup van Stal Vrolijk, born in February 2022. A son of Howard 514 and his dam is Vrouwke van de Wienettehoeve. She's a star mare by Jasper 366. Second dam is a star preferent daughter by Heinze 354. And the third dam is a star mare by Heerke 254. Tup descends from mare line 118. His kinship is 18.43% and his height at the weight is 1.62. His breeder owner is Alfonso Vrolijk in Obberen. U ziet met nummer 247 Taaie G. van het Skene Ein. Taaie is een zoon van Detmer 519 en Detmer is een van de 4 hengsten die vandaag en morgen hun eerste lichting laten zien. De moeder van Taaie is Vardau G. van de Rietwaai
Zij is een ster dubbel A-merrie van Julius 486. En de tweede merrie is Berbe van de Rietwaai, ster preferente prestatiemerrie van Anton 343. Gevolgd door wederom een ster preferente merrie van Kaaien 295. Taaie komt uit de merriestam 65. Hij heeft een verwantschap van 18,06%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,62 meter. Taaie is gefokt en in eigendom van Hendrik Hoks en mevrouw Wendy van de Veen uit Langezwaag. With number 247, you see Taaie G. van Skene-Ein. Taaie is born in February 2020, sired by Detmer 519. And his dam is Vaardau G. van de Rietwaai. She's a star double A mare by Julius 486. The second dam in his line is a Berbe van de Rietwaai, a star preferent prestatiemare by Anton 343. Followed by a star preferent dam of Gaia 295. Taaie descends from mare line 65. He has a kinship of 18.06% and his height width is 1.62. Taaie's breeder owner is Hendrik Hoks en Wendy van de Veen in Langezwaag. In de ring nummer 248, Teke van Dijkstra Staten. Teke is geboren maart 2022, een zoon van Ouwert 514. En zijn moeder is Doortje van de Kilsdonk, een stermerrie van Omer 493. Zijn grootmoeder Jente van Botshol, model sport dubbel A, dochter van Pier 448. Gevolgd door een stermerrie van Fabe 348. Teke komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,91% en zijn hoogtemaat is 1,63 meter. Teke is gefokt door de familie Dijkstra uit Berlicum en in eigendom van de fokkers en de familie Volmer in Lunteren. You see number 248, Teke van Dijkstra Staten, born in March 2022, the son of Howard 514, and his dam is Doortje van de Kilsdonk, starmare by Omer 493.
The second dam, his grandmother is Jente van Botshol. She is a model sport AA mare by Pier 448 and followed by a star mare by Faber 348. Take a descent from mareline 50. He has a kinship of 17.91% and his height with us is 1.63. The breeder is the Dijkstra family in Berlicum, and the owners are the breeders in combination with the Volmer family in Lunteren. Met nummer 249 ziet u Tamme van Barthlehiem, geboren in mei 2022 en een zoon van Waander 512. En Tammes moeder is Renske van Barthlehiem, de stermerrie van Jasper 366. En zijn grootmoeder is Sandra van Barthlehiem, de sterpreferente dochter van Karst 362 en bekend als moeder van Omer 493 en Wolter 513. De derde merrie in zijn lijn is een sterpreferente dochter van Naan 264. Hij komt uit merrielijn 47, hij heeft een verwantschap van 17,32% en een hoogtemaat van 1,61 meter. Tamme is gefokt door de familie Visser de Vries uit Wiens en in eigendom van opfok- en handelsstal Bauma uit Ter Kapele. You see number 249, Tamme van Barthlehiem, born in May 2022 and a son of Waander 512. Tammes dam is Renske van Barthlehiem, a star mare by Jasper 366. And his grandmother is Sandra van Barthlehiem, the star preferent daughter by Karst 362. And Sandra is also the mother of stallions Omer 493 and Wolter 513. So Tamme descends from mareline 47. His kinship is 17.32% and his height width is 1.61. His breeder is the Visser de Vries family in Wiens
En is owned bij opfok en handelstal Bauma in Ter Kapelle. Nummer 249 is zo niet te beoordelen, gaat naar de nakeuring. Number 249 is a little bit too enthusiastic today, so he's gonna get another chance at de nakeuring. U ziet nummer 250, Udo van de Lietse Generaal, geboren juni 2022. En Udo is een zoon van Fouke 520 uit Pippa C. Zij is een kroonsport AA merrie van Norbert 444. Grootmoeder is Ulkje C. Ster Sportelite preferent prestatie. Een dochter van Beert 411. En een merrie die inmiddels in de lichte toer uitkomt. En ook moeder is van onder andere Jersey C. De fenomeen wat 3 maal de triple-A-score haalde in de IBOP. Bovendien een model. En ook uit stam 15 afkomstig, net als Udo. Zijn verwantschap is 18,38% en zijn hoogtemaat is 1,63 meter. Udo is gefokt door Yvette Pen uit Heelweg en in eigendom van de gebroeders Van Manen en Arno Thomassen in Lunteren. This is number 250, Udo van de Lietse Generaal, born in June 2022. His sire is Fouke 520 and his dam Pippa C. Crown Sport AA mare by Norbert 444. His grandmother is Ulkje C. Star Sport Elite Preferent Prestatie. She is a daughter by Beert 411 and she delivered also the model sport mare Jersey C, who had 3 times a AAA score in her IBOP. He descends from mare line 15. His kinship is 18.38% and his height at width is 1.63. Udo is bred by Yvette Pen and owned by the Van Manen Brothers en Arno Thomassen in Lunteren.
En Udo is de laatste hengst uit deze eerste groep in de kooi. Dus de jonge hengsten komen zo dadelijk weer terug met z'n allen. Om het oordeel van onze HKC af te wachten. Ringmeester nou weer. En u ziet 6 hengsten uit deze groep. Nummer 249 gaat naar de nakeuring. In de groep kan onze HKC ze nog even keurig beoordelen. En u kent inmiddels onze leden van de hengstenkeuringscommissie die de baan binnenlopen. Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en voorzitter Piet Bergsma. En als lineair scorers vandaag zijn actief Popke van der Meulen en Annemieke Elzinga. En u ziet bij ons kooiteam staat ook fotografe Johanna Faber. Op haar website zijn alle foto's te bekijken en te mailen. Zij is hier ook 6 dagen lang, van 's morgens vroeg tot aan het eind van de dag, om alle hengsten vast te leggen. En in het kooiteam was ik helemaal vergeten om Henny Koremans bij u te melden. Maar Henny stond een beetje verdekt opgesteld. Die heeft daar een hele belangrijke rol in de hoek om de hengsten te begeleiden. De uitslag. U weet het ongetwijfeld, we hebben 4 mogelijkheden voor de uitslag van de hengsten. Ze worden ster of niet ster en ze kunnen uitgenodigd worden voor de tweede bezichtiging in Leeuwarden op 9 en 10 januari volgend jaar. Of ze krijgen geen uitnodiging. Dus 4 opties zijn er mogelijk. En we hebben ze de afgelopen dagen allemaal al voorbij zien komen. We hebben inmiddels een kleine 90 jonge hengsten die naar Leeuwarden gaan voor de tweede bezichtiging. En een aantal daarvan die zijn wel uitgenodigd, geen ster. En die ster kunnen ze nog wel in de loop van komend jaar bemachtigen. Ladies and gentlemen, you see in this first group 6 stallions. 1 stallion number 249 goes to the nakeuring. And we'll wait for our stallion selection committee what their decision will be about the stallions. We have 4 types of results: star or not star, and an invitation for the second viewing, yes or no. In the first 4 days, 4.5 days now, we already have 90 stallions. So let's listen to our chairman, Piet Bergsma, what the results will be for this group.
Nummer 244, geen ster, maar wel door. Nummer 245, paard kon iets edeler in zijn hoofd zijn, heeft een lange hals die goed geplaatst is en ook een lang schuin schouder. In het middenstuk is hij wat gerekt. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is in stap wat kort, wel actief. In draf blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wat een hoog ritme en mag hij meer te dragen. De galop is voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. ...246 wordt ster en gaat door. ...247... Paard kon iets edeler in zijn hoofd zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Schouder is wat steil. In de bovenlijn, vooral in de rug, kan het paard wat sterker zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. In stap was hij voldoende ruim en actief. In draf blijft hij wat neerwaarts. Mag hij meer onderbrengen en loopt hij wat van het achterbeen af. Galop is voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 248 wordt ster en gaat door. En datzelfde geldt ook voor nummer 250, wordt ster en gaat door. Dankjewel Piet, en dat betekent uit deze groep 3 aanwijzingen voor de tweede bezichtiging. Ik zeg 4 aanwijzingen voor de tweede bezichtiging, nummer 244. Geen ster en wel door, dat is Rutger D.J. Nummer 246, Tup van Stal Vrolijk, is ster en door. Nummer 248, Teken van Dijkstra Staten, de oude omer, is ster en gaat door. En nummer 250, Udo, dat zal je toch gelukkig prijzen, Daniela, dat hij ster is en hij gaat door. Dus 4 nieuwe kandidaten voor Leeuwarden volgend jaar. Mocht u niet zo snel meegeschreven hebben, we hebben de uitslagen de afgelopen dagen en ook vandaag en morgen keurig op de website kfps.nl vermeld. En dan kunt u het allemaal nog even rustig nakijken. So in this group we have 4 stallions with an invitation for the second viewing. Number 244, Rutger D.J. He didn't get his star predicate, but he does have an invitation for the second viewing. 246, Tup van Stal Vrolijk, star and an invitation. Also 248, Teken van Dijkstra Staten, star and an invitation for the second viewing. And number 250, Udo van de Lietse Generaal, also star and an invitation.
U ziet inmiddels de volgende groep binnenkomen. Nummer 253, Vins van de Meijkade. Vins is geboren in juni 2022. Een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Annette van de Meijkade. Een kroon dubbel A-merrie van Jouwe 485. Grootmoeder is Zilverschoon van der Bijl. Een stermerrie van Deutschen 420. Gevolgd door een stamboekmerrie van Sape 381. En ook Lopke van der Bijl, een dochter van Alwin 469, komt uit dit lijntje. Zij werd derde bij de laatste Frisian Talent Cup. Vins van der Meijkade komt uit merrielijn 27. Heeft een verwantschap van 18% en een hoogtemaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst en Alice Bloemendaal uit Ederveen. With number 253, you see Vins van der Meijkade. Vins is born in June 2022. A son of Fouke 520 and his dam is Annette van der Meijkade, a crown double A mare by Jouwe 485. The grandmother is Silverschoon van der Biel. She's a star mare by Deutschen 420. The third dam in line is a studbook mare by Sape 381. And also the talented dressage mare Lopke van der Bijl, the third in the Frisian Talent Cup, descends from this line. Vins descends from mare line 27, the kinship of 18% and height at width is 1.61. The breeder owner is Willem Lokhorst en mevrouw Alice Bloemendaal, Ederveen. U ziet in de kooi nummer 254 Ties van de Breesteeg. Ties is geboren april 2022 en een zoon van Fouke 520. Zijn moeder is Nienke Vigone F. van de Lieds Siepenstien. En een ster dubbel A, dochter van Olof 315. En de grootmoeder is Vigone, een modelmerrie van Riepke 321, gevolgd door een stermerrie van Keimpe 261. En naast de Ties heeft zijn moeder ook nog een kroon dubbel A-merrie Silke van de Breesteeg gebracht. Merrielijn 103, de
Verwantschap is 18% en het hoogtemaat 1,64 meter. Die is gefokt door R. van Wordragen uit Rossum en in eigendom van familie Hendrik Eppinga uit Oudemeerde. With number 254, you see Ties van den Breesteeg, born in April 2022, sired by Fouke 520, and his dam is Nienke Vigone F, a star double A mare by Olaf 315. His grandmother is the model mare out of Riepke 321, followed by a star mare of Kaimpe 261. Ties descends from airline 103. His kinship is 18% and his height with is 1.64. Breeder R. van Wordragen in Rossum. En owner is de Eppinga family in Oudemeerde. U ziet in de kooi nummer 255 Tede B. van Yveske, geboren in mei 2022 en een zoon van Fouke 520. Zijn moeder is Yveske B., een ster triple A-merrie van Menne 496. Haar triple A verdiende ze aan een ABFP van 82 en 82,5 punt. Grootmoeder is een stermerrie van Pieter 312, gevolgd door een stermerrie van Leffert 306. De tweede komt uit de merriestam 25, heeft een verwantschap van 18,08% en een hoogtemaat van 1,66 meter. De tweede is gefokt en in eigendom van Henk Bos uit Hierden. Here you see number 255, Tede B. van Yveske, born in May 2022. Tede B. is sired by Fouke 520, and his dam is Yveske B., a star triple A mare by Menne 496. And his dam got 82 and 82.5 points in ABFP test. Grandmother is a star mare from Pieter 312, followed by a star mare by Leffert 306. Tede descends from mareline 25, is a kinship of 18.08%, and his height at width is 1.66. The breeder owner of Tede is Henk Bos in Hierden.
U ziet nummer 256, Ties van de Meijkade, geboren in juli 2022. Ties is een zoon van ook weer Fouke 520. Zijn moeder is Helena van de Meijkade, een stermerrie van Alwin 469. En de tweede merrie in de lijn is Lena van Verwoerde, ster A-merrie van Pier 448. Gevolgd door een sterpreferente merrie van Tjerk 328. Ook weer uit de Van Verwoerde fokkerij van Klaas Bakker. Ties komt uit de merrielijn 103. Sorry, uit merrielijn 97. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een hoogtemaat van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst en mevrouw Alice Bloemendaal uit Ederveen. With number 256, you see Ties van de Meijkade. He's born in July 2022. Sired by Fouke 520. His dam is Helena van de Meijkade, starmare by Alwin 469. And she's a half-sister to Daan van de Meijkade, who is under his sport name Arizona TKJ, doing great jobs in dressage. His grandmother of Ties is Lena van Verwoerde, star A mare by Pier 448, and then a star preferred mare by Tjerk 328. So Ties descends from mare line 97, and his kinship is 18.4%, and his height at Withers is 1.65. The breeder owner of Ties is Willem Lokhorst and Alice Bloemendaal. U ziet nummer 257, Teun van het Spek, geboren juni 2022. Teun is ook weer een zoon van Fouke 520. Zo krijgt u er op een rij een heel aantal te zien. Zijn moeder is Heike van het Spek, een ster dubbel A-merrie van Menne 496. En Heike die haalde haar dubbel A-notering met 79 punten in haar ABFP. Grootmoeder is een stamboekmerrie van Jasper 366, gevolgd door een stermerrie van Teunis 332. Teun komt uit de merrielijn 103, heeft een verwantschap van 18,16%
en een hoogtemaat van 1,63 meter. Fokker is GMA Kremers uit Ven, Zelderheide en de eigenaar Jasper van Manen uit Kesteren. With number 257, you see Teun van het Spek. Teun is born in June 2022. He is a son of Fouke 520 and his dam is Heike van het Spek, a star AA mare by Menne 496. And Heike got her AA predicate thanks to an ABFP of 79 points. The second dam in the line of Teun is a Stadboek mare by Jasper 366, followed by a star mare Teunus 332. Teun is bred by GMA Kremers in Ven, Zelderheide, and his owner is Jasper van Manen, Kesteren. Dankjewel, Jasper. Voor Bromproef heeft hij in ieder geval hoge punten. Dit was nummer 257 en dat was meteen ook de laatste in de groep. Dus we vragen de jonge hengster om terug te komen voor het stappen in de groep hier in de baan. En het oordeel van onze hengstenkeuringscommissie.
Ja, dames en heren, mag ik u verzoeken op de tribune om even iets meer rust in acht te nemen. Dank u zeer. Nummer 253 wordt ster en gaat door. Nummer 254 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een iets korte hals die wat diep uit de borst komt. Schouder ligt er goed in en de bovenlijn voldoende sterk. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is in de stap voldoende ruim, ietsje traag. De draf is voldoende opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik en heeft hij ook veel zweefmoment. De galop is voldoende opwaarts en ook voldoende ruim. (2:55) is ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals, een lichte onderhals. Schouder is ietsje steil. In het middenstuk is hij wat gerekt. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. De stap is voldoende ruim en ook voldoende door het lijf gestapt. In draf gaat hij wat uit elkaar, wordt hij wat lang, mag hij wat meer te dragen. De galop blijft hij wat neerwaarts. (2:56) wordt ster en gaat door. 2:57 wordt ster en gaat door. En het was de tweede groep met hun presentatie in de kooi en de resultaten. U zag een mooie kleine afstammelingengroep van Fouke 520. 3 gaan er door, nummer 253, Vins van der Meijkade, een Fouke uit de Jouwen, ster en gaat door. En dat geldt ook voor nummer 256, Ties van der Meijkade, ster en gaat door, een Fouke 520 uit een Alwin 469. En nummer 257, Teun van het Spek, de Fouke uit de Menne 496. Ook hij krijgt een ster en gaat door. And the results of this second group of the presentation. 3 young stallions are star and have an invitation for the second viewing. That's number 253, Vins van der Meijkade. He is a son of Fouke 520 out of a Jouwer 485. Ties van der Meijkade, number 256. He is a son of Fouke 520 out of Alwin 469. And number 257, also Fouke 520 out of Menne 496.
U ziet hier nummer 258, Tim van HMV. Tim is geboren in mei 2022 en een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Wolkje van de Zunne, een model dubbel A-merrie van Alwin 469. En Wolkje die kreeg 80 punten voor haar IBOP. En zij is een volle zus van Tiede 501. De grootmoeder is daarom sterpreferente prestatiemerrie Corinne Z van Lodewijk 431, gevolgd door een sterpreferente merrie van Teunis 332. Tim komt uit merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,72% en een stokmaat van 1,61 meter. Fokker is Vriesenstal van HMV uit Olst en de eigenaar Alfonso Vrolijk uit Ommeren. With number 258, you see Tim van HMV. Tim is born in May 2022 and a son of Auwert 514. His dam is Wolkje van de Zunne. She's a model AA mare and a full sister to Tiede 501. The second dam in the line is a star preferent prestatie mare by Lodewijk 431. And the third dam is a star preferent mare of Teunis 332. So Tim descends from mare line 8. He has a kinship of 18.72% and his height at width is 1.61. U ziet nummer 259, Viggo van de Warande. Geboren in mei 2022. En zijn vader is Auwert 514
En zijn moeder is Imkje D., een stermerrie van Wiebren 464. De grootmoeder van Vico is Maaike Biene D. Zij is een stermerrie van Olof 315, gevolgd door een stamboek preferente merrie van Tamme 276. Vico komt uit de merriestam 128. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en stokmaat van 1,64 meter. De fokker van Vico is Daniel Saai uit Gent. En de eigenaar is het Horse Team uit Urk. With number 259, you see Vico van de Warande. Vico is born in May 2022, a son of Howard 514. His dam is Imkje D., a star mare by Wiebren 464. And his grandmother, a star mare of Olaf 315, followed by a preferent mare Biene on Tamme 276. Vico is from mare line 128. He has a kinship of 18.3%. And his height with us is 1.64. Vico is bred by Daniel Saai in Gent. And the owners is het Horse Team in Urk. U ziet nummer 260, Thierry W., geboren in juli 2022. Zoon van Howard 514 en zijn moeder is Wanda Minsje K., stermerrie van Pier 448. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Leffert 306 en een stermerrie van Jurre 284. Thierry komt uit de merrielijn 110.
Zijn verwantschap is 18,47% en zijn stokmaat is 1,69 meter. Hij is gefokt door P.J.M. Wilms Strijbos uit Grashoek en in eigendom van Paul en Martin Tank uit Vragender. With number 260, this is Thierry W. He is born in July 2022 and a son of Howard 514. His dam is Wanda Minchika, a star mare by Pier 448. The grandmother is a star preference daughter by Leffert 306. And the third dam in his line is a star mare from Jurre 284. Jerry descends from mare line 110. And he has a kinship of 18.47%. His height at Widders is 1.69. His breeder is P.J.M. Willems Strijbos in Grashoek. En de owners is de Tank Brothers in Vragender. Nummer 261, Twardi van Kippenburg. Twardi is geboren in mei 2022. Een zoon van Wardi 509. En zijn moeder is Yildau van Tekesiel. Sterpreferent prestatie, een kroonjuweel en de moeder van Marcus 491. Grootmoeder is sterpreferent Welmoed van Tekesiel van Christ 358. En de derde merrie in de rij is ook een sterpreferent van Tjimme 275. Dus Twardi komt uit de merriestam 122. Hij heeft een verwantschap van 17,99% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Eppega in Oudemeerdum. With number 261, Twardi van Kippenburg. He is born in May 2022 and a son of Wardi 509. His dam is Yilda van Tekesiel. She is a star preferent prestatiemare and a crown jewel and the mother of Marcus 491.
The second dam in the line is also from Tekersiel breeding, the Star Preferent daughter by Christ 358, and followed by a Star Preferent daughter by Chimme 275. Dwari descends from mare line 122. He has a kinship of 17.99%, and his height at Widders is 1.66. Dwari is bred and owned by Eppinga family in Oudemeerde. U ziet met 262 Ties van de B. Ties is geboren in mei 2022. Een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Anke Aaltje van de Reuzenpolen. Stermerrie van Rindert 406. De grootmoeder is Siska van Ravensbos. Sterpreferente dochter van Teunis 332. En dan volgt de stermerrie van Leffert 306. Ties komt uit de merrielijn 103. En heel ver in die lijn komt u ook nog Michiel 442 tegen. Zijn verwantschap is 17,83%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,61 meter. De fokker is H.A.J. van Bussel uit Ommel. En de eigenaren zijn SD Stables in Mierlo en Jeffrey en Mary Ann Mars uit Rapid City uit Amerika. This is the number 262, Ties van de B, born in May 2022. And this sire is Waande 512. And the dame is Anke Aaltje van de Reuzenpolen, a star mare by Rindert 406. His grandmother, Siska van Ravensbos, is a star preferred mare by Teunis 332, followed by a star mare from Leffert 306. Ties descends from mare line 103, and far in his pedigree you will see also Michiel 442. His kinship is 17.83%, and his height at Widders is 1.61. The breeder is H.A.J. van Bussel from the place Ommel, and his owners are SD Stables in Mierlo
and Jeffrey and Mary Ann Marsh in Rapid City in the United States. Nummer 263, Veit van Grijvenstolz. Geboren in juni 2022 en zoon van Tide 501. En zijn moeder is Isa van Grijvenstolz, een stermerrie van Bartele 472. En Isa is meteen ook de volle zus van Cecilia van Grijvenstolz, model sport AAA merrie. En een uitstekend sportpaard. Veit komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door Ralf Reinhardt uit Brüssau in Duitsland en in eigendom van Albert Lux en Ralf Reinhardt. You see number 263, Veit van Grijvenstolz, born in June 2022, a son of Tide 501, and his dam is Isa van Grijvenstolz, a star mare, and a full sister to Cecilia van Grijvenstolz, who is model, sport, and AAA. Their grandmother is Zarina van de Stoven, a crown AA mare by Beert, followed by a star preferent prestatiemerk by Dirk 298. Veit descends from Mareline 28. He has a kinship of 18.45% and his height at withers is 1.66. Veit is bred by Ralf Reinhardt in Brüssau and owned by Albert Lux and Ralf Reinhardt.
En met feit is dit de laatste hengst uit deze derde groep vanmiddag. Dus wij verzoeken de jonge hengsten weer de baan te komen betreden voor een fijn, rustig stappenrondje. Zodat onze HKC ze nog even in alle rust kan bewonderen. En straks horen wij de resultaten. Nummer 258, hengst die voldoende edel in het hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder ligt er goed in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard is in stap ruim en actief. In draf mist hij wat souplesse en mag hij meer te dragen. De galop is wat neerwaarts en dan mag hij wat meer sprong hebben. Nummer 259 wordt ster en gaat door. Nummer 260 wordt ook ster en gaat door.
Nummer 261 mag nog even wachten op dat hij ster wordt, maar gaat wel door. Nummer 262 wordt ster en gaat door. Nummer 263 wordt ster van goede bewegingen, maar gaat niet door naar Leeuwarden. En dat is de oogst van deze derde groep. 4 hengsten gaan door en 4 hengsten worden ster. Nummer 259, Vigo van der Verande, de Auwert uit de Wieberen, is ster en gaat door. Nummer 260, Tjerrewe, de Auwert uit de Pier, is ster en gaat door. Nummer 261, Twardi van Kippenburg, de Wardi uit de Onne. Niet ster, maar gaat wel door. Ties van de B, nummer 262, de Waander uit de Rindert, is ster en gaat door. En nummer 263, Feit van Grijvenstolz, heeft een ster verdiend, maar gaat niet door naar de tweede bezichtiging. So in this group we have 4 stallions with an invitation to the second viewing, and 4 stallions got their star predicate. Number 259, Vico van der Verande, Auwert keer Wieberen 464, star and goes to the second viewing. 260 also Tjerrewe and Auwert out of Pier 448. Star and goes to the second viewing. Number 261, Twardi van Kippenburg. He has an invitation for the second viewing, but did not get his star predicate. Number 262, Ties van der B. He is Waander out of Rindert. He got his star and is through to the second viewing. And number 263, Feit van Grijvenstolz. He became a star, but no invitation for the second viewing. And we are ready, make us ready for the last group of today, the numbers 264 until 270.
Dames en heren, dit is nummer 264. Ulrik van de Brink. Graag een beetje rust op de tribune als het kan. Nummer 264, geboren april 2022. De vader is Bastiaan 510 en de moeder is Harmke van de Brink, sterpreferent van Standard 447. De grootmoeder is sterpreferente triple A-merrie van Heinze 354, gevolgd door een stermerrie van Heerke 254. Ulrik komt uit de merrielijn 138. En dat is de lijn waar Martinez 539 ook uit voortkomt. Verderop in de lijn overigens. De verwantschap is 16,38% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Ulrik is gefokt en in eigendom bij de familie Notenboom Scholte in Vegelinsoord. This is number 264, Ulrik van der Brink, born in April 2022. The son of Bastiaan 510 and his dam is Harmke van der Brink, a star preferent mare out of Standard 447. His grandmother is a star preferent triple A mare by Heinze 354, followed by a star mare of Heerke 254. It's dam line 138, and further up in the pedigree you'll find the lines which lead to Martinez 539. Ulrik has a kinship of 17.38%. His height and width is 1.63 and his breeder owners are the Notenboom Scholte family in Vegelinsoord. Dames en heren, wij willen u op de tribune verzoeken om de rust te bewaren. Het is wel zover voor iedereen die vandaag meedoet. Voor alle hengsten. Dus gaarne, ik wil het liever niet nog een keer hoeven zeggen.
U ziet de nummer 265, Titus S. van der Noet, geboren mei 2022. Titus is een zoon van Bastiaan 510 en zijn moeder is Indira van der Noet, een stermerrie van Tjalke 397. Grootmoeder stermerrie vanuit de Tjerk 328, gevolgd door een sterpreferente dochter van Oege 267. Titus komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,75% en een hoogtemaat van 1,66 meter. De fokker is O. Sipeda uit Sint-Nicolaasga en zijn eigenaar is Jasper van Manen uit Kesteren. Met nummer 266 ziet u Taco van de Groenesteeg. Taco is geboren in mei 2022, zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Jaike Stal de Oergong, sterpreferente merrie van Uldrik 457. Grootmoeder is sterpreferente prestatiemerrie Ima van Obe 314, gevolgd door een stermerrie van Lute 304. Dus is merrielijn 50. En zijn moeder Jaike heeft inmiddels ook een flink aantal halfzusters, waarvan Anke V. model, sportpreferent en dubbel A is geworden. Taco heeft een verwantschap van 18,31% en heeft een stokmaat van 1,60 meter. Hij is gefokt door de familie Bulthuis van Tevelen uit Wamel en in eigendom van de GK-hoeve in Nijkerk. With number 266, Taco van de Groenesteeg. Taco was born in May 2022. Is sired by Auwert 514 and his dam is Jaike Stal de Oergong.
She's a star preference mare out of Uldrik 457. And she has a half-sister, is a model sport preference AA mare, Anke V. The third dam in line is a star mare by Lute, and that's mare line 50. His kinship of Taco is 18.31%, and his height width is 1.60. His breeder is the Bulthuis van Tevel family, and the owner is GK Hoeve in Nijkerk. U ziet nummer 267, Thomas B., geboren in mei 2022, een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Trudy van Bommelstein, een stermerrie van Tjerk 328. Gevolgd door een stermerrie van Olaf 315 en een stermerrie van Naan 264. Thomas komt uit de merrielijn 129. Hij heeft een verwantschap van 18,39% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Thomas is gefokt en een eigendom van meneer Willem Punt uit Holten. With number 267, you see Thomas B., born in May 2022, sired by Tiemen 503, and his dam is Trudy van Bommelstein, star mare by Tjerk 328. Grandmother is a star mare by Olaf 315, followed by a star mare with father Naan 264. Thomas descends from mareline 129. His kinship is 18.39% and his height width is 1.63. The breeder owner of Thomas is Willem Punt Holten.
U ziet met nummer 268 Ties. Ties is geboren in april 2022. Zijn vader is Wieboud 511 en zijn moeder Cartiré van Munting, een stermerrie van Deutschen 420. Grootmoeder is stermerrie van Jitse 361 en dan volgt de stermerrie van Melle 311. Ties komt uit een fijne foklijn van stam 50. Hij heeft een verwantschap van 16,77% en zijn stokmaat is 1,65 meter. De fokker is W. den Otter uit Bruchem en de eigenaren zijn de gebroeders van Manen in Ede. With number 268, you say Ties, born in April 2022. Ties is sired by Wieboud 511. His dam is Cartiré van Munting, a star mare of Deutschen 420. And the second dam in line is a star mare from Jitse 361, followed by a star mare of Melle 311. Ties descends from mare line 50. His kinship is 16.77%. His height at withers is 1.65. His breeder is W. den Otter in Bruchem en de owner is de Van Manen Brothers in Ede.
269, Turbo van Veldzicht. Geboren in mei 2022, een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Iva van Veldzicht, een stermerrie van Omer 493. En Iva is tevens de volle zus van Diesel van Veldzicht, ster sportelite en triple A. De hengst die in 3 disciplines zijn sportpredicaat behaalde. Turbo, zijn grootmoeder, is Tanja van de Maaihoeve, een kroonpreferente dubbel A-merrie van Tjalke 397, gevolgd door een ster sport dubbel A-merrie van Jacob 302. Turbo komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,84% en zijn hoogtemaat is 1,61 meter. Fokkers is de familie Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. En de eigenaren zijn de Fokkers in combinatie met de familie Vos uit Wijk en Aalburg. You see number 269, Turbo van Veldzicht. Turbo is a son of Auwert 514. And his dam is Iva van Veldzicht, a star mare by Omer 493. And she's a full sister to Diesel van Veldzicht. And he is a sport elite star, triple A stallion. And who got his sport elite predicate thanks to sport in 3 disciplines. The grandmother of Turbo is Tanja van de Maaihoeve. She's a crown preference double A mare by Tjalke 397, followed by a star sport double A mare by Jacob 302. So Turbo descends from mare line 25. He has a kinship of 17.84% and his height at width is 1.61. Turbo's breeder is de Timmermans de Vries family. En de owner is de breeder, including de meneer Vos van Wijk en Aalburg. U ziet nummer 270, de laatste hengst uit deze groep. En van vandaag, Tjerk van de Goenga-Mieden. Geboren juni 2022 en zijn vader is Nane 492. Zijn moeder is Frida van de Goenga-Mieden, een stermerrie van Lodewijk 431. Grootmoeder Sirkje van de Reuzenpolen, een stermerrie van Bikkel 470. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Teunis 332. Tjerk komt uit de stam 103
En daar ergens heel ver ziet u, komt ook het lijntje van naar Michiel 442 naar voren. Hij heeft een verwantschap van 18,17% en een stokmaat van 1,62 meter. Tjerk is gefokt in eigendom van de familie Brandsma uit Goenga. With number 270, you see the last stallion of today and the last one in the presentation in the cage. Tjerk van de Goenga Mieden, born in June 2022, is sired by Nane 492, and his dam is Frida van de Goenga Mieden, a star mare of Lodewijk 431. His grandmother is Sjeukje van de Reuzenpollen, a star mare from Bickel 470, followed by a star preferent mare of Teunis 332. So far in his pedigree you will find also a small line to Michiel 442. Jack descends from mare line 103. It's a kinship of 18.17% and his height with us is 1.62. En met dank voor de presentatie van nummer 270, Tjerk van de Goenga Mieden. Hij draait een rondje om de kooi en dat betekent dat hij daarna in de lijn gaat aansluiten bij de andere hengsten uit deze groep. De laatste groep van vandaag en wij wachten geduldig het oordeel van onze hengstenkeuringscommissie af.
Nummer 264 wordt ster en gaat door. Nummer 265, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Heeft een lichte onderhals, schouder ligt er goed in. En de bovenlijn is hij voldoende sterk, op een lendenpartij misschien ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte. Het achterbeen is van voldoende kwaliteit. De stap is wat kort en mag wat meer tact in zitten. In draf blijft hij wat op de voorhand, zou hij meer te dragen mogen komen. De galop mag iets meer bergop en iets ruimer gesprongen. Nummer 266 is een paard met een voldoende edelhoofd. Hij heeft een verticale halsstand. Goede schouderligging in de bovenlijn en vooral in de rug zal hij ietsje sterker mogen zijn. Kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is goed van ligging, ietsje hellend. Het paard heeft een licht sabelbenig achterbeen. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken en ook iets meer tact mogen hebben. In draf dan is hij wat op één tempo, zou je iets meer op de voorhand mogen lopen en heeft hij wel voldoende buiging. De galop is voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 267, paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die iets diep uit de borst komt met een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij wat strak, vooral op een lendenpartij. Het kruis is wat recht. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is wat kort en mag daar ook wat meer lichaamsgebruik bij hebben. In draf mist hij wat souplesse in de bovenlijn en heeft hij wel voldoende buiging in het achterbeen. In galop zou hij ook wat meer souplesse mogen tonen en heeft hij ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 268, ook een paard met een veel front. Voldoende edel in het hoofd, heeft ook een goede schouderligging, een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ligging. Paard is voldoende ruim in de stap. In de stap mist hij wat tact en zou je wat meer ruimte mogen hebben. De draf mist hij wat souplesse en zou je wat meer te dragen mogen komen. In galop is hij nog wat hectisch en zou je ook daar wat meer souplesse in mogen hebben. Nummer 269, een paard ook met voldoende edelhoofd, heeft een lange verticale hals, goede schouderligging. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, kruis is wat ietsje hellend, paard heeft wat een lang achterbeen. In de stap is hij wat kort en mag hij met meer lichaamsgebruik mogen hebben. Paard beschikt ook over kleine hoeven. De draf is wat neerwaarts en mag hij wat meer onderbrengen. De galop blijft ook wat neerwaarts en mag hij wat ruimer springen. Nummer 270, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals met wat een onderhals. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is het paard zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. Kwaliteit beenwerk is voldoende. De stap is voldoende ruim. Mag meer door het lichaam stappen. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat meer te dragen komen. En mist daar ook in wat souplesse. De galop is neerwaarts, maar wel voldoende ruim gesprongen. Dit was onze laatste groep. We zien u morgen terug. Dankjewel Piet. Het verzoek aan iedereen die van de tribune gaat om even de rommeltjes mee te nemen. Er staan hier onderaan vuilnisbakken. Dat scheelt onze vrijwilligers weer een hoop werk. Uit deze groep gaat er 1 mee naar Leeuwarden. 1 sterhengst Ulrik van der Brink. Een Bastiaan uit de Standard 447. Ster en door naar Leeuwarden. Ik wens u allen wel thuis. Dank aan iedereen die deze dag tot een succes gemaakt heeft. En we hopen u morgen vroeg weer te zien om 8 uur. Zelfde tijd, zelfde plaats. En graag tot morgen.
In this group number 264 got a star predicate and has an invitation for the second viewing in Leeuwarden. That's number 264, Ulrik van der Brink, a son of Bastiaan, 510 out of a standard mare. Thank you very much for watching the live stream. We hope to see you again on day 6 tomorrow, Saturday morning, 8 o'clock, same time, same place. Thank you very much for watching.